Beste Fred, deze tekst is het laatste klusje van het project van deze videoproductie. Je was kort betrokken bij het opstarten ervan en nu kun je dan het eindproduct gaan bekijken. De video markeert jouw afscheid als bijzonder hoogleraar en gaat over waar jij je al die jaren voor hebt ingezet. Grote thema's die met oorlog en vrede te maken hebben. Rechtvaardigheid en vredespolitiek, geweld en conflictbeheersing en ook de professionaliteit en het welzijn van de militairen. Want je zal maar op uitzending of vredesoperatie beslissingen moeten nemen over geweld en daarmee ook over leven of dood. En je zal maar gewond raken of je zal maar medesoldaten van je zien sneuvelen. Het werk van de dienst geestelijke verzorging binnen het leger is dan van wezenlijk belang. En jouw leerstoel ondersteunt dat. Vredesethiek, moral injury, morele reflectie en meewerken aan een ethische cultuur binnen de krijgsmacht. En met op de achtergrond, en eigenlijk denk ik op de voorgrond, de grote waarde van de menselijke waardigheid. Het was een mooie klus om te doen, interessante thema's met interessante mensen. En na de interviews zullen ze zich allemaal tot jou persoonlijk richten. Veel kijkplezier. Bisschop de Jong, wat waren uw eerste indrukken als legerbisschop? Een van verbazing. Ik kreeg een brief in de bus die ik toen ik thuis kwam openmaakte. En daar zat nog een brief in. Ik dacht, oh, dat is nog een interessante vraag over een kandidaat die bisschop moet worden of zo. Maar dan bleek dat ik zelf inmiddels benoemd was tot legerbisschop, in ieder geval conceptbenoeming. Toen heb ik gebeld met de nuncius, wat is dit nou? En toen vroeg ik hem, ja, wat betekent dat nou? Ja, af en toe een reisje naar het buitenland. Maar goed, nou ja. En toen kwam de kennismaking natuurlijk met de mensen. Het voorstellen, tv. Maar ja, helaas is het nog niet echt van start gegaan voor mijn gevoel. Omdat we nog niet de kans hebben gekregen om met alle leiding van de krijgsmacht te praten. Ik ben alleen nog bij de admiraal geweest, vice-admiraal. En ja, de rest moet nog komen. En op een paar kazernes. Een paar gesprekken gehad natuurlijk inmiddels, zowel ja, met de staf van het bisdom, maar ook met wat amuseniers natuurlijk. Het afscheid geweest natuurlijk van Tom van Vilster en de vorige hoofdamuzenier. Dus ja, het is nog een beetje wennen, ja. Ja. En aftasten. Wat erin gedompeld. En aftasten van wat het precies is. Ja, en wat je ervan kunt maken. Ja. Want iedere bisschop kan daar natuurlijk een beetje van maken. Ik wil niet mensen voor de voeten lopen, anderzijds denk ik. Paus heeft niet voor niks in de 80e jaren dit als een eigen bisdom gemaakt, waardoor er ook kansen bestaan om er net iets meer van te maken dan een referentschap, zeg maar. Ja. Ja, wat zijn uw voorzichtige plannen dan? Hoe wilt u het gaan invullen? Nou, allereerst heel goed luisteren naar wat men zegt. We hebben natuurlijk nu te maken met de bespreking rond het rapport Bovens. Bovens, de oud-gouverneur van Maastricht, van Limburg. Wij noemen dat gouverneur nog, hè. Alsof het buitengebieden zijn, maar de commissaris van de Koning. Die de geestelijke verzorging van de krijgsmacht heeft doorgelicht en die me daar een paar aanbevelingen gedaan heeft. Daar zijn we nu met de minister over aan het spreken. Dat gaat heel voorspoedig. Mijn speerpunt nu zal zijn, tenminste dat is voor wat ik nu voor ogen heb, is proberen wat meer katholieke militairen te vinden en die ook te vormen en die dan ook zelf op de een of andere manier in te zetten in de pastoraat. Ik heb natuurlijk schitterende pastoraal geestelijke verzorgers, die hun werk volgens mij hartstikke goed doen. Ik vind het een hele fijne club. Toen ik daar voor de eerste keer kwam bij het afscheid van Tom van Vilster, was het echt ook een hartelijk welkom, voelde je gewoon. Dus het is fijn om daarmee te werken. Maar ik denk, ja, dat is in de pastoraat ook zo. Lekenpastoraat moeten we ook proberen te bevorderen. Het Vaticaans Concilie heeft dat zeer benadrukt en ik merkte in de parochie ook. We kunnen als priesters, pastoraal werkers wel veel doen, maar als die leken zelf niks doen, dan leeft de gemeenschap niet op. Dus wat ik van plan ben, is dat net te proberen te promoten. Activiteiten, bedevaarten, leuke laagdrempelige activiteiten, die ervoor zorgen dat ook, met name katholieke militairen, zich wat meer gaan interesseren voor hun eigen geloof. Die dan op hun beurt ook andere militairen kunnen interesseren om het christendom ook belangrijk te vinden. Natuurlijk een beetje een precieuze of een precaire zaak. We zijn als geestelijke verzorgers natuurlijk een van de vele zendende instanties als katholieken. En we kennen onze plaats, om het zo maar te zeggen. We zijn heel respectvol naar andere gelovigen, andere opvattingen toe.
Als ze hebben een eigen identiteit. En gelukkig wordt dat door de staat ook goed gegarandeerd. Dat iedereen zijn eigen inhoudelijke zelfstandigheid kan bewaren. En we hebben een blijde boodschap. Dus die wil ik graag verkondigen aan iedereen. Ja. U noemde al een van de belangrijkste aspecten van de taak van legerbisschop zielzorg. U stipte dat al aan. U bent niet de werkgever van de aalmoezeniers. Nee. Dus wat is uw officiële rol als legerbisschop? Nou, ik denk het inspireren en ook het inhoudelijk aansturen van de geestelijke verzorgers van de krijgsmacht. En natuurlijk een beetje vaderlijke rol spelen in de zin van... Ja, de hoofdkrijgsmachtsaalmoezenier, dat is natuurlijk de centrale spil in het geheel. Die zowel organisatorisch als inhoudelijk natuurlijk verantwoordelijkheid draagt voor zijn mensen. Maar tegelijk is er iets spiritueels, een verbondenheid met de kerk in Nederland, maar ook met de wereldkerk, die ik vertegenwoordig. Als zendende instanties noemen ze dat. Zoals de minister hebben een eigen vertegenwoordiging, de boeddhisten, de hindoes, de moslims, de protestanten natuurlijk ook verenigd in een verzameling clubs die op een gegeven moment... kerkgenootschappen, die in CEO's samen zijn. Maar ik ben van buiten dus de link naar de outside world en de grotere wereldgemeenschap. Om hen daarmee te stimuleren. En ook, dat is een groot voordeel, de contacten te hebben met eventueel bisschoppen in het buitenland. Militaire bisschoppen. Die als men op uitzending gaat, ook wellicht ondersteuning kunnen bieden. Dus een beetje de paraplu van het leger. Ik moet me dus niet zoveel bemoeien, denk ik, met concrete operationele zaken. Daar zijn ze goed genoeg in. Maar het geestelijk huis, denk ik, dat aalmoezeniers toch moeten blijven voelen van... Je bent toch lid van die lokale kerk en van de wereldkerk. En dat is natuurlijk toch wel eens... Ja, in zo'n hele specifieke situatie waar je heel individueel werkt, vaak met groepen. En ook in een hele eigen wereldje leeft... Wel erg belangrijk, die link naar achter, naar buiten te blijven houden. Ja. En geeft het ook de aalmoezeniers binnen het leger een officiële status? Ja, dat is. Ja, dus die status wordt vertaald vaak met de seculiere term vrijplaats. Met een plaats waar militairen zonder last van ruggespraak gewoon zichzelf kunnen zijn. Waar ze alles kunnen vertellen van problemen met hun militaire overste tot aan eigen problemen in de relatiesfeer of financiële sfeer of misschien zelfs verslavingssfeer of wat dan ook. Die aalmoezenier moet van alle markten thuis zijn natuurlijk. Die moet natuurlijk in staat zijn goed te luisteren. Je moet ook wegen vinden met zo iemand om te kijken hoe kunnen we dat oplossen. Maar tegelijk is hij gebonden aan zijn geheimhoudingsplicht. En is het ook een soort onmogelijke situatie bijna om mensen concreet te helpen. Dus je kunt wel adviezen geven. Maar het is tegelijk ook een positie die je in een soort lastige positie brengt. Omdat je niks kunt. Je kunt niet aan touwtjes gaan trekken. Je kunt niet aan de overste lopen of weet ik het wat. Tenzij mensen vragen, ga mee of wil dat eens bespreken. En je kunt wel als geestelijke verzorger op een gegeven moment naar de commandant gaan en zeggen, nou, ik vind dat deze man er zo doorheen zit of deze vrouw. Het zou goed zijn als hij er eventjes uit zou gaan. Dat kan wel. Je bent ook een soort vertrouwenspersoon in media. Absoluut, ja. Het is een groot vertrouwenspersoon. En dat wordt ook zeer gewaardeerd binnen de materiële wereld. Ook voor de niet-gelovigen, ook voor de onkerkelijken, ook voor mensen die eigenlijk niks met kerk hebben. Ben je ook als katholiek geestelijk verzorger, maar dat geldt voor alle andere geestelijke verzorgers ook. Een soort plaats waar je mens kunt zijn. Hè? Je zit in een systeem, een militair systeem, dat is ook goed, dat moet ook zo functioneren denk ik, anders werkt het niet. Maar tegelijk blijf je mens, van bleef vlees en bloed, met een geweten, met een gezondheid of niet-gezondheid, met een psychische gezondheid, soms ook gewonde ziel op de een of andere manier. Dus. Is het voor die rol van en de betekenis van aalmoezeniers dan relevant dat ze officier zijn? Ja, ik denk wel dat om een bepaald gezag te hebben, ook naar de militaire oversten toe, naar de militaire leiding toe. Een soort stukje vrijheid hebben om dingen te kunnen doen. Ze zitten natuurlijk niet in de military command. Dus een hoge overste kan daar niet zeggen, nou pak je een geweer en dan schiet je iemand dood. We dragen überhaupt geen wapens, dus je krijgt ook geen opleiding tot schutter of dat soort dingen. Het is ook niet de bedoeling dat je daaraan meegaat, zelfs als ze je vragen of wat je het leuk zou vinden. Maar je blijft beperkt tot dat geestelijke domein. En die rang heeft het voordeel dat je, ook door de militairen, met enig respect wordt behandeld. En ook, toch ook op jouw manier bij kunt dragen. Ik denk ook eerlijk gezegd wel dat die rang, het is... Wel een militaire rang, maar tegelijk heb je niks militair te zeggen. Je kunt niet zomaar tegen sergeants of lagere geordende zeggen van en dan ga je die kant op, dus dat is niet de bedoeling. Maar het geeft wel een soort status van het belang van de geestelijke verzorger ook.
Ik heb vaak van generaals gehoord hoezeer ze het aan geestelijke verzorging hechten. Omdat ze merken dat mensen daardoor beter functioneren, ook als militair. Omdat ze meer zichzelf kunnen zijn, meer geweten trouw kunnen blijven. Hun militaire motivatie ook versterkt wordt op de een of andere manier, op een goede manier. En ja, ik denk dat daardoor juist de communicatie ook met de hogere overste, want dan moet je soms toch ook meer praten, serieuzer wordt. Met officieren moet je toch op een gegeven moment een overleg hebben. Ook om je plaats te bewaken. Ja. Maar het is dus niet zo dat kerk en geloof een vreemde eend is? Nee, ze zijn natuurlijk al vanaf de Eerste Wereldoorlog heel goed geïntegreerd eigenlijk. Gevraagd door de katholieken en de protestanten, dat is mee begonnen natuurlijk. Omdat men wel voelde, en dat geldt ook voor de zorg en voor de gevangenissen, voor de penitentiaire inrichtingen, dat op het moment dat de staat zelf zegt, en nu ben je geïsoleerd van de wereld van de burgers, waarin ook de plaats is van de geestelijke verzorging, dat ze binnen die cirkels ook die geestelijke verzorging op een passende wijze moeten kunnen aanbieden. Dus dat is wettelijk gelukkig geregeld op al die drie terreinen. En als zodanig is het een soort vanzelfsprekendheid geworden. En het is ook goed dat natuurlijk de verschillende stromingen in de samenleving ook vertegenwoordigd zijn door die zendende instanties. Heeft u het idee dat die zendende instanties en ook de aanmoezeniers die aan die instantie verbonden zijn, serieuze gesprekspartners zijn van het leger? Absoluut. Ja, het hangt een beetje vanaf van je eigen instelling natuurlijk. Er zijn natuurlijk verschillende aanmoezeniers. De ene heeft dit talent, de andere heeft dat talent. De meeste hebben natuurlijk wel basistalenten van je moet fysiek gezond zijn natuurlijk, je moet communicatief zijn, je moet goed kunnen luisteren. Maar tegelijk moet je ook op een hele eigen tijdse wijze het evangelie kunnen verkondigen. Ook aan een groep mensen die bestaat uit niet-katholieken of niet-christenen zelfs. Toch iets gemeenschappelijks proberen te vinden. Maar ik heb het idee dat de officieren eigenlijk heel blij zijn dat die mensen er zijn. Omdat zij iets niet kunnen wat die geestelijke verzorgers wel kunnen. Namelijk die mensen als mens is gewoon aanspreken. Er is bijvoorbeeld een militair centrum. Of dat is door de Defensie gehuurd en Beukbergen, waar dus allerlei geestelijke verzorging plaatsvindt. En waar mensen dus niet in uniform lopen, maar gewoon in burger. Zodat ze voelen, hier ben ik weer even mens. En dat wordt zeer op prijs gesteld. Dus ja, en die band die blijft toch mens op de een of andere manier. Hoe belangrijk is een leerstoel? Leerstoel is natuurlijk denk van wezenlijk belang, omdat in het militaire bedrijf en bij de officieren met name, er vraagstukken leven van individuele ethiek. Tot hoever mag ik gaan met het bevelen geven aan mensen die daar innerlijk toch wat weerstand tegen hebben. Die mensen moeten dat zelf natuurlijk ook realiseren. Wil ik wel in de krijgsmacht van tevoren al. Hè? Dus die moeten hun geweten als ze goed beproefd hebben voordat ze de krijgsmacht ingaan. Maar ook in gevechtssituaties, maar ook in strategische situaties. En ze moeten uiteindelijk als officier ook natuurlijk de politiek informeren van dit zijn de mogelijkheden, dit zijn de voor- en dat zijn de nadelen, dit het doel en dat is de collateral damage die ontstaat. Hoe ga je dat afwegen? En dat merk je ook in de publieke opinie. Als in Fallujah een raket neerkomt en er sterven heel veel burgers, dan gaat de politiek ook op de achterste poot staan terecht ook en zeggen, ja jongens, zijn we daarmee bezig? Dus het is op allerlei lagen, van de individuele ethiek tot aan de diplomatieke dienst zou je kunnen zeggen, inclusief de strategische overwegingen die gelden en de operationele beslissingen die genomen moeten worden. Op al die terreinen zitten ook ethische, waardegebonden en ook normatieve vragen. En ik denk dat de leerstoel heel belangrijk is, ook van ons perspectief. Ja, maar dat geeft dus de aalmoezeniers, de hoogleraar en ook een legerbisschop ook wel een grote verantwoordelijkheid om serieuze gesprekspartners te zijn. Ja, zeker. En daarom denk ik dat iemand moet zijn die een grote kennis van zaken heeft, die tegelijk ook de werkvloer goed kent. En dat is het voordeel geweest van de afgelopen jaren, dat we iemand hebben gehad die zowel zelf aalmoezenier was als ook in de wetenschap goed vertrouwd is. Dus ik denk dat is wel heel erg belangrijk. Ja. Nou, omdat het even concreet maakt, je heeft twee boekjes meegenomen. Het is die dan geschreven zijn door Fred van Iersel, dus de leerstoelhouder. Dan heb je ook een idee waar die reflectie over gaat. Ja. Vredeseducatie in de krijgsmacht. Rechtvaardige oorlog, rechtvaardige vrede. Ja, dat zijn, ik denk, ja. En dat zijn ook thema's waar theologen en waar wij als kerk ook wel iets over te zeggen hebben. Ja, de paus bemoeit zich daarmee. Maar bijvoorbeeld een compendium van de sociale leer van de kerk. Het hele hoofdstuk gaat over vredesvraagstukken. Santissimus annus, maar ook Fratelli Tutti. De paus probeert zo min mogelijk geweld in de wereld te hebben. Maar natuurlijk, hij zal van de andere kant ook erkennen dat er een recht op verdediging is. En een recht op
ik moet die ander helpen als die aangevallen wordt enzovoorts is. Dus daar heeft de kerk altijd heel goed over nagedacht. En ik denk dat die traditie van de kerk, 2000 jaar oud, ook voor de militairen nu van onschatbare waarde is om die naar voren te brengen. En je merkt gewoon dat ze behoefte hebben aan begrippen, aan moraliteitstradities, om te kijken van hoe gaan we nou die beslisboom opzetten? Welke belangen spelen er mee? En een grondwaarde is natuurlijk de menselijke waardigheid, die zowel voor de militair geldt om op een menswaardige wijze oorlog te voeren, als voor de mensen die gevangen genomen worden. Hè, de conventies van Genève worden erbij natuurlijk, maar ook allerlei andere morele manieren van met gevangenen omgaan, die als krijgsgevangenen, maar ook als vijand, wellicht ook door bepaalde ideologische opvattingen flink beschadigd kan worden. En dan moet je toch weer zorgen dat mensen weer een beetje terug op pad komen. Het houdt dus iedere militair van hoog tot laag in rang scherp? Absoluut, absoluut. Ja, blijven mensen. Het zijn geen robots. En zelfs bij de vraag naar robots, die natuurlijk ook in toenemende mate komt, autonome robots, moeten we dat willen. Dat zijn ook ethische vragen die we onszelf moeten stellen. Wie is uiteindelijk een verantwoordelijkheid? Verantwoordelijk als er iemand doodgeschoten wordt door een autonoom ding. Wat natuurlijk wel geprogrammeerd is door iemand. We hebben bepaalde AI, hè, artificial intelligence en algoritme. Wie maakt die algoritme en hoe worden ze gebruikt? Dat zijn dingen wel van de toekomst, ja. En ja, alleen al het feit dat er natuurlijk vanaf het begin al een enorme discussie is over het gebruik van atoomwapens. Mag je zomaar indiscriminately mensen zomaar verwoesten? Dan heb je natuurlijk grote atoomwapens, kleine atoomwapens, ja, chemische wapens, biologische wapens, mag dat allemaal? Er is nog een verschrikkelijk verschil tussen het gebruik en het afschrikkende effect. Maar ja, afschrikking kun je alleen maar doen als je het op een gegeven moment ook kunt gebruiken. Dus ik denk dat de paus heel wijs is om te kijken, nou, hoe kunnen we nou zo ver mogelijk die wapens terugbrengen? Want dat zijn toch ongelooflijk slechte middelen om met elkaar om te gaan. En de waarde van de menselijke communicatie bestaat ook uit zoveel meer dan alleen maar geweldsmonopolies. Dat is wel heel erg dat op die manier moet gebeuren. Maar ja, in de wereld zijn er iemand mensen die met dat geweld opereren. En dan kun je niet anders dan, en daar ben ik zelf als bisschop ook echt van overtuigd, dan op een gegeven moment ook met een bepaald soort geweld, een defensief geweld, zeggen, jongens, en tot zover. Want hier worden kwetsbare mensen beschadigd en dat kunnen we niet laten gebeuren. Zou u mensen bemoedigen om te kiezen voor het vak legeraanwoezeling? Absoluut, absoluut, ja. Het hangt natuurlijk een beetje af van wat je zelf wil. Als je een hele grote pacifist bent die absoluut het gebruik van wapens onbestaanbaar vindt, ja, dan zou ik zeggen, moet je het niet doen. Maar als je mee wil werken de wereld op te bouwen, en te midden in een heel actief bedrijf waar gewoon een hele goede kameraadschap bestaat, een goede korpsgeest, waar je mensen echt wil helpen, dan denk ik dat je op de goede plaats zit. Je moet natuurlijk wel een spirituele achtergrond hebben. Het is niet zomaar dat je, mensen vanuit de katholieke kerk, hoe andere tradities om je omgaan, dat is aan hen. Maar wij vinden natuurlijk wel dat het evangelie voor jou een grote rol moet spelen. En dat je een relatie met Jezus hebt die je ook op een gegeven moment probeert uit te dragen. En waarmee je denkt mensen te kunnen ondersteunen in hun leven. Dus het is niet zo dat alleen maar leuk, spannend, zonder verantwoordelijkheid te dragen, meegaan met uitzendingen is. Maar het is echt, het vergt natuurlijk ook emotioneel en misschien sociaal zelfs wat van je. Omdat je ook in die, ja, zoals gezegd, in die balans zit tussen hoe kan ik mensen goed beluisteren, hoe kan ik ze serieus nemen en anderzijds, ja, ik kan soms helemaal niks doen. Wat moet ik ermee? Dus je moet intern wel stevig staan, een groot hart hebben om dat aan te kunnen. Ja. Zou het iets voor u geweest zijn? Legeraanmoezenier worden? Kijk, uw carrière is anders gelopen. Ja, dat is interessant. Ja. Nou, als er één gebied was geweest, heb ik ook al tegen ze gezegd, waar ik zelf als militair zelf zou willen werken, dat is communicatie. Ik weet nog dat ik in de 70 jaren zelf elektronica wilde studeren en ook deed ooms. En in de tweedehands winkeltjes allemaal grote leger communicatie radiozenders zag en zo. Nou, dat was mijn hobby. En communicatie is natuurlijk, ja, op een gegeven moment op een spiritueel niveau, nog steeds interessant. Maar ik denk, ik zou het nu best willen, moet ik zeggen. Ja, omdat ik denk, ik weet niet of ik het fysiek zou aankunnen. Hè, je moet toch ook wel echt 40 kilometer kunnen lopen met bepakking. Ik weet niet of dat me nog allemaal gaat lukken. Het zou wel gezonder zijn om in beweging te houden, dus dat zou goed zijn. Maar met die jongens en meisjes, met die mannen en vrouwen praten, maar er zijn ook veel jongeren bij natuurlijk. We zijn vanaf 18, 19 zitten ze in het leven natuurlijk. Ja. Nou ja, mij zou het communicatieve aspect heel erg bevallen. Omdat je gewoon, ja, op zo'n kazerne, maar ook op uitzending met name, gewoon heel dicht bij mensen bent. En alles meemaakt. En dat is eigenlijk een
een situatie die in de parochie amper tegenkomt. Dan ben je eigenlijk niet zo dicht bij mensen. Ik ben nu opnieuw persoon geworden. En ja, je moet heel veel zelf ondernemen. Terwijl bij zo'n ambassadeurschap, je zit er gewoon tussen. Of je nou wilt of niet. Of zij willen of niet. En dan heb je een plaats waar dankbaar gebruik van gemaakt wordt. Dus er is geen enkele twijfel over het nut en noodzaak. Ook bij de minister niet, ook bij de Kamer niet. Op geen enkele wijze. Over het nut van deze mensen. En nou ja, als men ooit mij zou vragen om het te doen, met een pensioen, ja, ik denk niet dat ik dan nog zou kunnen. Ik denk dat ik nu al 62. Nee, dat hadden ze eerder moeten vragen. Ja, maar ik zou het niet uitsluiten, zeker niet. Nee. Wat is het hart en de ziel van jouw werk? Het hart en de ziel van mijn werk. Dat zijn de veteranen of de militairen natuurlijk waar we mee werken, waar we voor in dienst staan. Waar we naast proberen te staan in het werk wat zij doen. En dat is de vrede en veiligheid in Nederland en daarbuiten. Dus werken aan een wereld die een stukje veiliger wordt en misschien ook een stukje eerlijker. En wij als aalmoeseniers proberen hun daarin te ondersteunen. Ja, dus zowel als militair, maar ook als mens. Dus ik denk dat is ook bijzonder voor ons werk. Dat we wel zo dicht mogelijk bij de mensen staan. En zo goed mogelijk ingebed in de krijgsmacht. Maar wel altijd met een onafhankelijke positie. Waardoor ook de mens achter de militair, zoals we dat zeggen, ook aan bod komt. Want die kan nog wel eens operationeel vergeten worden tijdens het werk. Ja. Dus dat is inderdaad het hart en de ziel. En daar hoort dan bij dat je wel mee traint en mee leeft bijna, maar ja, niet mee vecht. Ja, dat precies. Dus het nulde lijns wil dan zeggen dat je op de werkvloer bent. En dat kan een sportles zijn, dat kan een koffiehoek zijn, dat kan een vergadering zijn. Hè. Dus zoveel mogelijk dat mensen je tegenkomen, dat je deel uitmaakt van die gemeenschap. En dus in die zin wel bijdraagt aan het werk wat wordt gedaan. Maar niet operationeel gezien, dat nooit. Nee, we zijn echt onafhankelijk. Ja, maar je bent er wel bij een uitzending bijvoorbeeld? We zijn er wel bij een uitzending, ja. En wordt het dan wel eens spannend? Dan kan het ook spannend worden, ja. Dus het is ook een beetje een afweging natuurlijk, omdat we geen gevechtsfunctie hebben. We daar ook niet in getraind zijn en geen wapen hebben. Is het ook altijd een beetje aan de commandant van, kan degene verzorger mee? Kan die mee naar buiten? Waar kan die wel of niet bij zijn? Om natuurlijk ook geen gevaar te zijn voor de rest, ja. Is het wel eens spannend geweest? Niet in mijn ervaring, omdat ik mee heb gedaan aan een luchtverdedigingsmissie. Dus dat is op afstand, waardoor het gevaar eigenlijk ook relatief ver weg is. Maar natuurlijk kan ook een geestelijke verzorger in de situatie komen dat er iets spannends gebeurt, zeker. Ja. En het helpt allemaal ook om de soldaten waar je naast staat goed te begrijpen, neem ik aan. Precies, ja. Dat is uiteindelijk het doel. Ja, dat ze in gesprek kunnen gaan met iemand die deel uitmaakt van de militaire wereld, ook begrijpt wat daarin gebeurt of de taal spreekt en tegelijkertijd ook die afstand kan nemen. Hè? Want de krijgsmacht is ook een soort van bubbel en dat kan soms ook benauwend zijn of dat kan soms ook vernauwend werken in een blik. En ik denk dat we daarin de functie hebben om even ook die deur open te zetten en wat andere dingen ter sprake te brengen. Wat doe je zoal? Nou, ik werk nu met veteranen die buiten dienst zijn. Dus dat zijn in die zin geen militairen meer. En daar speelt denk ik ook juist heel sterk van enerzijds de verbondenheid met de krijgsmacht en het werk wat ze daar gedaan hebben. Nu als burger, dus de militaire identiteit die is weg, dat kan ingewikkeld zijn. Waardoor veteranen zich soms ook onbegrepen voelen om te praten over wat ze hebben meegemaakt. En ik probeer dan die brug te slaan om wel het gesprek aan te gaan, omdat ik misschien net wat meer kennis heb van de militaire kant. Dus die gesprekken zijn een heel belangrijk deel van mijn werk. Ja, daarnaast hebben we een rol bijvoorbeeld in herdenkingen, rituelen. Ook eens dingen over het werk schrijven. Dus ook het in beeld brengen van wat er gebeurt, wat er in de krijgsmacht gebeurt. Het kunnen ook vergaderingen, overleg met collega's uit de zorg, met commandanten. Ja, dus het is ook eigenlijk een hoop verbindingen maken. Ja, die jaren moet ik aan denken, verbindingsofficier. Ja, nou, dat is denk ik een mooi beeld. Ja. Maar ook geen eenpitter dus. Dus wel een eenling, maar geen eenpitter. Ja, klopt.
Ja, dus je bent wel alleen. Dus ook op een uitzending of in het ene ben je de enige geestelijk verzorger. Wat ook heel eenzaam kan zijn. Omdat je toch uiteindelijk los staat ook. Hè? Dus je gaat natuurlijk ook wel contacten aan. En ook op een uitzending zoek je natuurlijk ook wel mensen waar je een beetje prettig mee omgaat. Maar je blijft alleen. Maar het is natuurlijk inderdaad altijd de bedoeling om de verbindingen aan te gaan tussen mensen. Hè? Binnen de eenheid, tussen de collega's. En dat kan zeg maar, horizontaal of verticaal. Hè? Dus we praten met de soldaten, met de commandant. Dus ook die lijn kunnen we verbinden. Maar ook bijvoorbeeld met de thuisfront. En denk ook met de kerk, met de maatschappij, de samenleving. Ja, dus al die lijntjes. Wat is het belangrijkste wat je voor je werk geleerd hebt van de opleiding, theologie? En je studie? Ja, ik denk dat het te maken heeft met verhalen. Dus de verhalen met elkaar verbinden en dat wat iemand meemaakt, dus ook ons eigen kleine levensverhaal, dat het ook in een groter verband staat van dat grote verhaal. Het verhaal van God met mensen op weg, maar ook de boodschap van Jezus, het Rijk van God. Dus ik vind ook het perspectief van de vrede, wat ik toch hoop dat ook de krijgsmacht aan probeert bij te dragen, vind ik ook in mijn werk belangrijk en in mijn leven belangrijk. En ik denk dat is ook wat we als mensen hier proberen te doen, daar iets aan bij te dragen. En ik denk dat heb ik al meegenomen en dat geloof van de theologieopleiding. Heb je iets af moeten leren? Wat je als theoloog geleerd had, maar wat in de praktijk dan toch in ieder geval niet helemaal functioneerde, minstens. Ja, nou ik denk, misschien niet denken, maar doen, dat. Dus als geestelijke verzorger krijgen we ook een klein stukje militaire opleiding. Om natuurlijk een beetje te weten wat moet je wel en niet doen tussen die militairen. En dat vond ik ook zelf heel interessant en heel vormend. Omdat je dan dus ook wordt gedwongen gewoon actie te nemen. Niet eerst uren na te denken, te praten en te discussiëren, maar hup aan de bak. Ook dingen doen die je denkt van hoe ga ik dat doen? Of dat vind ik lastig, of dat vind ik eng, of dat kan ik niet. Of, hè, dus gewoon maar doen en er vertrouwen in hebben eigenlijk dat je met elkaar, want daar gaat het natuurlijk om, tot een goed einde brengt. En dat leer je op de universiteit niet. Heb je dan een goede leerschool gehad? In de eerste jaren van je opleiding? Of veel bokken geschoten? Dus toen je eenmaal begon in het leger, ja, als aanmoezelier, ja. Was het een vliegende start of hobbelig? Ja, hobbelig. Ja, ik wist totaal niet waar ik in terecht kwam eigenlijk. En, dus in die zin was het echt een sprong in het diepe en achteraf gezien denk ik is maar beter ook. Dus ik was nooit eerder op kazernes geweest toen ik me aanmeldde voor de opleiding, zeg maar. Dus ik heb ook zeker de eerste week en als je het uniform krijgt en echt wel zitten kijken waar ben ik terechtgekomen. Ja. Dus langzaam groei je dan ook in die bubbel. Dus dat, je moet je die bubbel wel eigen maken. Ja, precies. En is het dan toch niet raar om in die bubbel met zo'n pak, je uniform, het over vrede en gerechtigheid te hebben? Ja. Want dat is dan toch ook deel van jouw specialisme. Dat is soms raar. En in die zin voel ik me ook altijd wel ergens een beetje een vreemde eend in de bijt. Tegelijkertijd hebben militairen natuurlijk ook wel een beeld van een aalmoesnier of een geestelijk verzorger. Wat ook altijd een beetje een vreemde eend is, zeg maar. Die ook weer net andere dingen inbrengt. Dus dat wordt enerzijds wel verwacht. Maar ik denk dat je altijd wel, dat je nooit helemaal in die bubbel komt. Nee. Nee, dat zie ik tenminste als mijn rol. En is dat niet precies ook de bedoeling? Ja, kan ik me ook voorstellen? Dat vind ik wel, ja. Dat precies de bedoeling is, ja. Is het dan belangrijk dat je officier bent? Nee. Nee, dat denk ik niet. En dat zijn we dus ook niet. We hebben wel een rang. En het is ook zo dat die rang helpt om binnen te komen. Je wordt geplaatst. De militairen denken in de rangen. Dus doordat we ook hoog ingeschakeld zijn in de organisatie, kom je makkelijker binnen en maakt het ook duidelijk dat Defensie onze functie belangrijk vindt. Dus dat helpt. Maar uiteindelijk is het niet belangrijk. Nee, nee. Wat is wel belangrijk? Dat je er bent. Dat mensen je kunnen vertrouwen. Dat je jezelf bent. Dat mensen weten wat ze aan je hebben. Dat zijn denk ik de belangrijkste dingen. En wat is het belangrijkste wat je kan bijdragen in het dagelijkse werk van een militair? En met name als het spannend wordt. Ja. Dat de militair ergens terecht kan met zijn verhaal, zijn zorgen, zijn twijfels.
dat er een plek is waar dat ventiel open kan. Waar iemand wat er op zijn hart ligt of haar hart kan uiten. Buiten die bubbel eigenlijk, hè, zonder dat er een oordeel is, zonder dat er consequenties is. Omdat ik hoop, en dat denk ik is deel van ons werk, dat iemand ook dichter bij zichzelf brengt. En als je zegt van dat het, als het spannend is, hè, dat is natuurlijk binnen de krijgsmacht altijd het kantelpunt, zeg maar. En de meeste tijd is het natuurlijk niet spannend, want het zijn militairen op een kazerne. En ook op uitzending is het natuurlijk niet altijd spannend, maar je traint wel op dat moment dat het spannend is. Op het moment dat het spannend is, is er maar één ding belangrijk. En dat is de veiligheid van de militairen, het slagen van de missie. Dan is er niks anders aan de orde. Maar daarbuiten denk ik dat het belangrijk is dat af en toe wel die deur open gaat. En als de stof weer wat neergedwarreld is. Precies, ja. Ja. En is het dan lastig, is het dan een lastige ballet om te zoeken wanneer je wel of niet er moet zijn, wel niet iets moet zeggen, wel niet mensen moet benaderen of op je af laten komen? Ja, dat kan. Dus het is, ik ervaar het ook vaak zelfs als een beetje in de zijlijn staan. Zo van, je bent er wel, maar je staat natuurlijk niet in het centrum. En dan ook observeren. En vaak dat militairen daar dan zelf wel op terugkomen. Hè. Dus op het moment dat je er bent en je laat merken van, ik ben er voor jullie, ik ben beschikbaar. Dan komt dat wel. En dan weet ze, je bent erbij geweest. Je hebt er deel van uitgemaakt, dus er kan over gesproken worden. Het is natuurlijk nooit zo dat je als geestelijke verzorger dan erin stapt, zeg maar. Hè? Dus je bent in die zin aan de zijlijn. Zo zie ik onze functie. Naast dit werk doe je ook onderzoek. Dat gaat over moral distress. Ja. Wat is dat? Ja, dus moral distress gaat over spanning tussen verschillende waarden die mensen kunnen ervaren. En dat geldt natuurlijk voor iedereen, dat je in het dagelijks leven al in waardeconflicten kunt komen. Dat kan in het werk, kan dat eigenlijk in ieder vakgebied. Alleen voor militairen denk ik dat dat heel erg aanwezig is, omdat zij werken in situaties van conflict en dreiging. Dus daar zijn altijd onwenselijke dingen aan de hand. Er zijn altijd waarden onder druk. Daarbij is het voor militairen ook nog eens zo dat zij een politiek instrument zijn. Dus zij moeten doen wat gezegd is, wat de opdracht is. Zij kunnen operationeel, dus zeker wanneer het spannend is, niet in de eerste plaats doen wat zij zelf denken dat goed is, maar wat hun wordt opgedragen. En ik denk dat dat kan dus voor heel veel conflicten en morele stress zorgen. Waarin op het moment dat het spannend is, iemand natuurlijk moet doen wat hem wordt opgedragen, maar soms achteraf daar wrijving ontstaat. Je hebt het dan, dus in mijn voorbereiding las ik dan een tekst waarin dat onderzoeksvoorstel wordt voorgesteld. En daar formuleer je dat het een kans is en ook een verantwoordelijkheid van de dienst geestelijke verzorging. Ja. Waarom dat woord verantwoordelijkheid? Een kans, omdat ik denk dat het goed is om militairen in dat gesprek ook dichter bij zichzelf te houden. En dus completer mens te laten zijn en daarmee betere militairen. En een verantwoordelijkheid omdat militairen dus werken namens de politiek, namens ons allen, namens ons als Nederlandse burgers. Dus ik vind dat die verantwoordelijkheid breed ligt. En daarom vind ik het ook belangrijk dat we, dat militairen daarin zich niet in de steek laten voelen door de samenleving, in het werk, het gevaarlijke werk wat ze hebben gedaan. Dus ik vind dat daar een verantwoordelijkheid ligt in de zorg voor ons als zorgverleners, als geestelijke verzorgers. Maar ook vanuit de kerken om die militairen te ondersteunen en achter ze te blijven staan. Omdat ik denk en geloof dat ook voor de kerk niet alleen het zorgen voor mensen, maar ook het werken aan vrede een hoofdtaak is. En in jouw proefschrift is dan moral distress het onderwerp en moral relief is dan de oplossing, het antwoord. Het model van het reguleren van die stress. Werkt het ook in de praktijk? Ik ben er niet op gericht. Ik denk ook niet dat je die morele stress kan oplossen. Eigenlijk, dat is niet in die zin het doel. Omdat ik denk dat je ook functioneel is. En ik dus ook denk dat het onderdeel is van het werk van militairen. En ik zou ook niet willen dat ze dat niet zouden voelen. Maar ik denk wel dat het bespreekbaar maken van die morele dilemma's beter is voor de mens en ook een betere militair maakt.
een completer iemand. Hè? Dus dat je ook af en toe die bubbel uitgaat. Ja, je bedoelt, werkt het? Ja, werkt het, ja. Ja, soms dan, denk ik. Het is dat het soms wel lukt of soms en soms ook vast niet lukt om mensen te helpen aan het kwijtraken van de zorgen en de angsten die ze hebben rond die distress. Ja, ik denk het voorziet in een behoefte. En het draagt wel bij aan professionaliteit, dat denk ik wel. En natuurlijk is het soms ook moeilijk en zijn er heel veel morele dilemma's waar je niet uitkomt. Maar dan nog denk ik dat het beter is om ze wel op te pakken. Wat ook goed is voor het leger als geheel en ook voor de politiek die verantwoordelijkheid voor het leger heeft. En ook zelfs ook voor de burgers die er een beetje aan de zijlijn staan. Dat die verbindingen zijn, zeker. En dat ook wij als Nederland en ook de Nederlandse politiek leert van de dilemma's die er hebben plaatsgevonden. Want dat zijn niet alleen de dilemma's van militairen die toevallig daar op dat moment staan. Ik denk dat dat ons allemaal aangaat. Ja, en sommige discussies, dus wat ik dan een beetje ken, Srebrenica, dan zie je hoe ingewikkeld dat soort discussies zijn en hoe hoog de gemoederen kunnen lopen dan. Ja, en hoeveel last mensen daar nu nog van hebben en zich onbegrepen voelen en eenzaam. Ja. Wat heeft jouw beroepskeuze bepaald? Dat ik theologie wilde studeren, dat was voor mij eigenlijk al vrij jong duidelijk. En dat heb ik ook met heel veel plezier en daar kijk ik ook heel dankbaar op terug. Dat ik het leger in zou gaan is eigenlijk een beetje toeval geweest. Dus dat had eigenlijk ook een andere plek kunnen zijn. Want ik vind het op weg gaan met mensen, het praten over wat ze bezighoudt, wat ze beweegt. Dat vind ik heel erg mooi in ons werk en dat had ook op een andere plek mogen zijn. Binnen de krijgsmacht juist dat perspectief van die vrede, het werken met jonge mensen en ook wel het werk in een seculiere omgeving, daar het op zoek gaan naar de idealen. Identiteit. Dat is in die context wel met name heel erg mooi. Voedt het jezelf? Ja. Dus wat leer je van je soldaten? Ja, heel veel. Ik kijk er wel vaak met heel veel waardering en respect naar. Wat mensen al op jonge leeftijd, eigenlijk toen ik nog gewoon heel veilig op de universiteit zat, wat zij al deden. De verantwoordelijkheid die ze ook voelen voor elkaar. De zorgzaamheid eigenlijk ook naar elkaar, die kameraadschap. Het als collectief denken, dat zijn dingen die je buiten het leger niet zo makkelijk aangeleerd krijgt, maar waar het leger niet zonder kan. En dat vind ik ook heel erg mooi om daar deel van uit te maken. En ik voel me daar ook onderdeel van. Dus ook al ben je aalmoezenieren, denk je soms, hé, wat een vreemde eend, zeg maar. Dan nog hoor je er ergens bij. En dat is natuurlijk gewoon een heel erg fijn gevoel. En ik denk dat dat is ook iets wat veteranen missen en waar ze naar kunnen verlangen. En dat heb ik wel geleerd, ja. Meneer Bosboom, u bent vice-admiraal buitendienst. Dus eerst maar even voor mij leken oren. Wat doet een vice-admiraal? Een vice-admiraal is een rang. En dat zegt eigenlijk niet zo heel veel over wat hij doet. Want je kunt allerlei verschillende functies doen. Als vice-admiraal ben ik commandant geweest van de Koninklijke Marine 5 jaar. Maar als rear admiral ben ik ook op missie geweest in Afghanistan. Na de marine werd ik ook nog directeur van de Defensie Materieelorganisatie. Toen was ik ook vice-admiraal. Dus het is een rang. En binnen die rang kan je heel veel mooie verschillende dingen doen. En dat heeft u ook gedaan, begrijp ik. En dat heb ik ook gedaan, ja, dat kun je wel zeggen. Ja. Waarom is het voor u de marine geworden? Dat is een goede vraag. Ik had dat helemaal niet in mijn hoofd zitten, want ik ging biochemie studeren. En daar stond ik ook voor ingeschreven. Maar een vriend van mij die ging naar de marine en die stuurde allemaal kaartjes uit exotische orde. Het was overigens in de jaren eind 70, dus veel werkeloosheid, met name onder academici. Maar ik was ook avontuurlijk ingesteld, want ik deed een berg beklimmen, dus ik ging al een beetje de hoogte in. Niets met zee te maken. Maar toen dacht ik, laat ik eens gaan kijken. Helemaal geen achtergrond binnen de familie, in het militair apparaat of bij de marine.
En met een vaag idee, ja, het is voor volk en vaderland zoiets. Het is relevant, het is avontuurlijk. Join the Navy, see the world. Academische opleiding, vroeg zelfstandig van die vage noties. En zo ben ik gegaan. Is het in uw carrière wel eens spannend of zelfs gevaarlijk geweest dat u in uw rats zat? Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Ja. Ja, diverse momenten zijn dat. Op zee, op land. De laatste keer dat ik operationeel werd ingezet, voordat ik commandant van de marine was, was in Afghanistan, waar ik als deputy commander stability zat in Kabul en het hele land doorreisde. En dan is het wel handig als je voldoende beschermengeltjes hebt. En dan val je terug op je training en op je eenheid. Kan ik en op de protectie natuurlijk. Ik had daar nogal een in het oog lopende functie. Dus ik trad daar ook publiek op en ook op de Afghaanse tv zelfs. En ik was dus gezegend met een eigen beschermingseenheid. En omdat ik eigenlijk continu buiten de poort was, was dat ook nodig en prettig dat dat er was. Je bent natuurlijk getraind en de mensen om je heen die je moeten beschermen zijn getraind. En er is natuurlijk inlichtingenwerk wordt er gedaan. Je gaat niet zomaar bij mensen op bezoek. Maar ik heb daar 13 maanden gezeten en ik kan niet zeggen dat dat niet spannend was, nee. We praten met elkaar bij gelegenheid van het afscheid van de hoogleraar geestelijke verzorging bij de krijgsmacht. Is dat een belangrijke leerstoel? Ja, ik denk zeker voor de krijgsmacht en voor de dienst geestelijke verzorging. Omdat het een leerstoel is die natuurlijk kwaliteit borgt, het academisch niveau borgt, maar ook de connectie met de academische wereld, de internationale wereld. Maar het is ook wel grappig, natuurlijk ook zit in de leergroep, of ik weet niet precies hoe dat heet, die heet praktische theologie. En dat spreekt mij dus zo aan. En die leerstoel hoort daar dus ook helemaal. Want het gaat natuurlijk uiteindelijk om theologie in de praktijk brengen en de toerusting van geestelijke verzorgers. Was het feit dat de leerstoel Houder wortels had in de vredesbeweging nog een dingetje? Nee, helemaal niet. Want sterker nog, daar kom ik straks misschien nog wel op, maar dat hielp ook om zeg maar de verschillende perspectieven die je kunt hebben op geestelijke verzorging en op vraagstukken van vrede en veiligheid, om die gewoon beter te duiden. En wat ik ook erg prettig vond, is dat degene die deze mooie leerstoel natuurlijk bekleed heeft, waarom we nu samen zitten, dat die natuurlijk zelf ook geestelijke verzorger is geweest. En is zo'n leerstoel ook belangrijk voor het werk van de aalmoezeniers binnen de krijgsmacht? Ja, zeker door hoe de huidige leraar dat heeft ingevuld, namelijk ook de praktische kant. Dus het gaat om de vertaalslag van theoretische kaders natuurlijk naar wat betekent dat werk dan in het veld en op zee voor geestelijk verzorgen van Defensie, van de krijgsmacht. En dat betekent dus dat het belangrijk is om aan de voorkant goed toe te rusten. En als ze het eenmaal zijn, dat je natuurlijk ook blijft leren. Omdat het ook het zijn natuurlijk enerzijds het aanbrengen van academisch niveau, maar het aanbrengen van competenties, maar ook van nieuwe inzichten die zich buiten Defensie ontwikkelen op het gebied van vraagstukken rondom oorlog en vrede. En natuurlijk de katholieke sociale leer. Niet in de laatste plaats natuurlijk encyclieken uit het verleden die vaak nog verrassend accuraat en helder zijn. Het Paartje in Terres, als je dat terugleest, nou, dan denk je dat is 60 jaar oud, dat is ongelooflijk. Maar er zijn natuurlijk allerlei nieuwe ontwikkelingen, ook onder de huidige paus met encyclieken die gaan over vrede en veiligheid. En dat hele denken over just war of just peace, nou, dat zijn nou precies die onderwerpen die zo'n hoogleraar kan vertalen naar de dienst geestelijke verzorging. Is dat denken wat theologen binnenbrengen, is dat binnen het militaire een vreemde eend in de bijt? Nou, dan begint natuurlijk van, is geestelijke verzorging een vreemde eend in de bijt? En ik denk dat met de secularisatie, dat we natuurlijk gezien hebben, dat gewoon heel veel mensen gewoon helemaal die bagage niet meer meekrijgen als militair en vervolgens bij Defensie komen, dan kan het best wel eens zijn dat voor de eerste keer dat ze met een geestelijke verzorger in aanraking komen, dat binnen Defensie is, omdat ze daarvoor nooit te kerken gingen of dat helemaal niet kennen. En dat is natuurlijk wel, dat is een gegeven, maar het mooie is om te zien hoe de dienst geestelijke verzorging daar natuurlijk toch in mee is gegaan. Want op het moment dat je op uitzending gaat of met een schip weggaat, is het A, niet altijd dat de geestelijke verzorger meegaat. Gaat hij wel mee, hoeft dat helemaal niet iemand te zijn van jouw denominatie. Toen ik bij de krijgsmacht kwam, waren het natuurlijk de predikanten, de vlootpredikanten, de vlootaalmoezeniers, later natuurlijk humanistische raadspersonen,
vervolgens natuurlijk vanuit de Joodse gemeenschap, de moslimgemeenschap, hindoegemeenschap. Dus dat heeft zich verbreed. En het gaat natuurlijk uiteindelijk om hoe zo'n geestelijk verzorger, als die mee is op missie of met zo'n schip, dat die zich opstelt, dat hij beseft dat hij daar voor iedereen is natuurlijk. En herkenbaar is als geestelijk verzorger met natuurlijk een hele bijzondere positie. Hoe zou je die positie schetsen? Wat is het wezenlijke van die rol van de geestelijke verzorger? Het mooie vind ik altijd dat eigenlijk zit het in symbolen en wat je op de revers ziet, maar en ook in rang gelijkgesteld met. Een geestelijke verzorger heeft geen rang. Natuurlijk heeft hij geen rang. Hij is dienaar, hij is herder, om het maar zo te zeggen. Hij is er voor iedereen. Tegelijkertijd heeft hij toch een rol natuurlijk in die gemeenschap. En die rol die kan groter zijn of kleiner zijn. Dat kan meeveren ook met de ruimte die hij krijgt van de commandant. Heel belangrijk. Maar ook de ruimte die hij creëert. Hij moet er sowieso, of zij moet er sowieso zijn voor all ranks, zoals we dat noemen. Hè, voor alle rangen en standen. Dus niet in de mes of in de longroom blijven hangen. Nee, je bent er voor allen. En voor alle denominaties. En ook de niet-religieuze mensen ben je ook. Je staat naast natuurlijk een lijnorganisatie. Want als er problemen zijn, dan moet dat in de lijn. En je hebt natuurlijk ook nog vertrouwenspersonen aan boord. Je hebt ook nog, of op een kazerne, je hebt ook nog een medezeggenschap. En je hebt ook nog de onderofficieren, de hoogste onderofficier. Chef de equipage bijvoorbeeld. En dan heb je stafadjudant die problemen opvangt. En daar staat hij allemaal naast, onder en boven. Hij kan natuurlijk een rol innemen, of zij, die daar allemaal buiten omgaat en dus tot een allerpersoonlijkste interactie kan komen met iemand die in problemen zit. Dus het is ook of die behoefte heeft om eens een keer gewoon buiten die hele orde en die groep en dat militaire apparaat gewoon contact te hebben of zich zorgen te uiten of over de familie te hebben. En tegelijkertijd is het wel zo dat als de problemen er zijn en een geestelijk verzorger signaleert dat, van ja, hoe ga je er dan mee om? Op het moment dat je direct naar een commandant stapt, dan doorkruis je allerlei verbanden. De katholieken hebben met de priesters een biechtgeheim, hè? Maar zo'n soort geheim is er natuurlijk ook. En daar liggen ook dilemma's van. Maar als het nou zo erg is of zo ernstig is met iemand of wat hij doet op de omgeving, dat de hele eenheid raakt, hoe kies je dan je positie als geestelijk verzorger? Dus ja, dan moet je toch van veel markten thuis zijn. Ja, zeker. En je moet dus ook ruggengraat hebben om daarin te positioneren. Je moet de taal spreken van, ik zeg het altijd wel, van de president tot de soldaat of de matroos. En alles daartussenin. Je moet ook toch invoelingsvermogen hebben. En het sterke natuurlijk van die geestelijke verzorgers die meegaan, is dat ze ook... Ja, ze krijgen natuurlijk ook dezelfde uitdagingen. Weg zijn van huis, onzekerheid, wanneer kom ik weer terug, komt de post eraan? Oh, de postzending is niet doorgegaan. Als ik in die buitenlandse haven kom, kunnen we wel bellen, mogen we bellen? De uitzending wordt opeens met 2 weken verlengd. Thuisfront, bevallingen, ziekte zeer. Dat heb je zelf als geestelijke verzorger, maak je dat dan ook mee? Dus de invoeling van de mensen waar mee en voor je het doet, is natuurlijk groter. Ja, maar u noemt dat toch in de gauwigheid, in een zinnetje, een heel scala van menselijke ervaringen en emoties die nog niet eens iets met vechten en militairen te maken hebben. Klopt. Waar je als geestelijke verzorger dus blijkbaar ook echt, je maakt het zelf mee, maar je kan ook voor anderen dan blijkbaar een verschil maken. Om ze daarin te steunen en dat wat richting te geven. Zeker. Het is, wat ik nog niet benoemd heb, het is natuurlijk ook de mogelijkheid die je hebt om een rustmoment te creëren eens in de week. En of dat nou een zondagsviering is of een mis of een dienst, of dat hangt natuurlijk van de denominatie af, is toch ook vaak belangrijk. Want dat er een rustmoment is, want vaak gaat het gewoon 24/7 door. Zeker in zo'n missie of varend, dat bedrijf ligt niet stil opeens. En daar kan je ook, daar kan je ook vorm aan geven. En dat is natuurlijk ook weer interessant van... Als geestelijk verzorger, hoe doe je dat dan? Hè? Als je dan vanuit de katholieke denominatie komt, wordt dat het dan? Of maak je het breder? En hoe betrek je mensen erbij? En dan zie je ook dat de ene geestelijk verzorger is daar, laten we zeggen, een stuk succesvoller in dan een ander bijvoorbeeld. Ja, niks menselijk zijn zo. Ja. Was u als commandant iemand die een geestelijk verzorger veel of weinig ruimte gaf? Veel. Ik vond het heel belangrijk. Sterker nog, als er geen geestelijk verzorger meeging, dan klopte ik aan de deur van, ik wil een geestelijk verzorger mee.
Dus ik zat wel aan die kant van dat ik dat belang zag. Maar ik heb ook wel commandanten gezien die minder ruimte gaven, zeg maar. Oké, ik bedoel, we hebben toch al die andere systemen. Waarom hebben we geestelijk verzorger nodig? Dus dat spanningsveld, dat zit er ook in. En ik vond het dus wel als mijn taak als commandant van de marine. Om ook aan mijn commandanten duidelijk te maken dat die rol van die geestelijke verzorger belangrijker was. En dat ze dus die ruimte ook, zeg maar, verdienden. Dus daarmee stimuleerde ik natuurlijk toch die betrokkenheid van de dienstgeestelijke verzorging. Ja, omdat hij ook misschien de waarde ervan ziet en erkent. Ja, zeker. Dat daar heeft het mee te maken. En ook gewoon, dat heb ik ook gezegd in die tijd, van je moet ook in contact komen met zo'n geestelijke verzorger. En ook de verwachtingen naar elkaar uitspreken als commandant en eerste officier of plaatsvervangend commandant van een eenheid. Of als je op missie gaat, dat je goed van tevoren ook duidelijk maakt wat je van elkaar mag verwachten. En dat de geestelijke verzorger ook duidelijk kan maken wat zijn of haar dilemma's zijn in het optreden en signaleren en melden. Hè. Dat hij niet een soort van rapporteur is van het onderbuikgevoel van de eenheid. Nee, daar is hij niet voor. Nee, maar wel misschien een spiegel voor de ziel en voor het geweten van de soldaten. Ja. En wat ik ook altijd uitdroeg, is dat het ook prettig is voor leidinggevenden, voor commandanten en hogere officieren, zeg maar, om iemand te hebben die je ook kan vragen om die spiegel voor te houden. He, want dan kun je dat ook buiten bij de hiërarchieke lijn doen. En ik zei sowieso altijd tegen mijn commandant, het gevaarlijkste wat er is, dat je natuurlijk in een soort van torentje komt te zitten. En dat je denkt dat het allemaal goed gaat. Nee, je moet actief tegensprekende spiegels organiseren. Nou, en een geestelijke verzorger kan dat natuurlijk prima. Want die staat er toch wat losser in, zeg maar, hiërarchisch gezien. Ja, maar dan wel hoog genoeg van rang om toch ook serieus mee te tellen. Ja, maar die rang is hier al gelijk gesteld. Ja, dus die telt niet. Die rang niet telt niet. Ik ben niet van het militaire, begrijp je wel. Maar en natuurlijk gewoon ook het gezag dat iemand krijgt omdat hij capabel is en de goede competenties heeft en de goede snaren weet te raken. Want dat is het. Dat lijkt me het wezenlijke werk. Dat is het wezenlijke werk, maar dat is een heel goed punt. En dat is dus ook, daar moet je dus ook echt aan werken. Dus ik heb geestelijke verzorgers in alle soorten en maten gezien, van al die denominaties. En ik heb joint functies gedaan, hè, dus over de krijgsmachtdelen heen. Dus ik heb ze op alle manieren zien acteren. Man, vrouw. En daar zitten grote verschillen in. Dus het is ook wel wat ze er zelf in stoppen. Hè, zeg maar. De een is echt succesvoller dan een ander. En dat heeft te maken met die elementen die ik hiervoor benoemde. Is dat ook misschien een van de redenen waarom u zich inzet voor het Apostolat Militaire Internationaal? Dus een internationale organisatie die dan blijkbaar de aalmoezeniers een warm hart toedraagt en dat ondersteunt. Ja, iets anders. Zeg maar, sowieso ben ik, los van het feit dat ik zelf beleidend katholiek ben, ben ik ook altijd vrijwilliger geweest in allerlei dingen. We praten nu over defensie. En ja, ik ben toevallig een katholiek die actief was binnen defensie. En nou, dan ben je dus met dit soort vraagstukken bezig. Maar buiten defensie ben ik ook altijd actief geweest. Ook als voorzitter van de katholieke parochie in Den Helder. En alles eromheen. En toen ik met leeftijdsontslag ging, toen werd ik gevraagd door de toenmalige krijgsmachtbisschop en de minister van Defensie en een aantal katholieke steunstichtingen of ik wilde kandideren als president van de Apostolaat Militair Internationaal. En de Apostolaat Militair Internationaal is een wereldwijde katholieke militaire lekenorganisatie. Het bestaat al bijna 60 jaar. In Nederland had nog nooit het presidium geleverd. Nou ja, daar gaat Nederland ook niet over. Je moet gekozen worden. Maar ja, dan moet je eerst gekandideerd worden. Dus nou ja, dat heb ik gedaan. En toen werd ik gekozen. Dus toen, 3 jaar terug of zo, ben ik president geworden. En Fred van Iersel heb ik toen gevraagd om mij te adviseren, zeg maar. Als theologisch adviseur. Dus ik had ook een ecclesiastical advisor van het internationale executive committee. En aan de Nederlandse kant, Nederlandse president met 2 Nederlandse vicepresidenten. En Fred van Iersel als theologisch adviseur. Nou, zo zijn we erin gedompeld, zeg maar. Die betrokkenheid van theologische scholen bij het leger. Hè? Dus de leerstoel, Fred van Iersel in dit geval. Al die ambulanciers die op allerlei niveaus werken. Dus in de zielzorg, maar ook meedenken over vraagstukken over vrede en gerechtigheid. Wordt daar het leger professioneler van en beter van?
Nou, ik denk dat het tweeërlei essentieel is. Wat we nu veel besproken hebben is natuurlijk eigenlijk gewoon de spirituele zorg voor militairen al dan niet op uitzending. Hè? Dat kan ook bij de eerste opkomst zijn. Anderzijds gaat het natuurlijk over, dus dan is het welbevinden. Maar een andere kant is, als we het hebben over professionalisering, gaat het natuurlijk over ethische vraagstukken. Het is voor militairen zeer belangrijk, omdat ze nou eenmaal het exponent zijn van de zwaardmacht. Ik bedoel, voor de rest in een samenleving, de zwaardmacht is maar eigenlijk alleen aan de krijgsmacht gegeven en een deel aan de politie voor in het binnenland, om maar zo te zeggen. Maar daarmee heb je dus ook een enorme verantwoordelijkheid. En dan gaat het dus over alle dilemma's die je dan tegenkomen vanwege geweldsoptreden. En dat zijn conflicten die je kan hebben met het soort van missies, het soort van inzet wat je geacht wordt te doen, het soort van orders wat je kan krijgen en wanneer zeg je ja en nee. En dus dat hele ethische deel, moral dilemma's, is iets waar deze leerstoel echt ook aan bij heeft gedragen, zeg maar, om dat verder te krijgen. Ook in de vorming, en dat gaat dan via de geestelijke verzorgers. Maar geestelijke verzorgers worden ook echt betrokken in de curricula om jonge officieren, of kadetten en adelborsten, maar ook soldaten en matrozen, in de eerste opleiding al te confronteren met dit soort dilemma's. En ook in casuïstiek mee te nemen. Al was het maar omdat ze het ook tegenkomen als ze op uitzending komen en dan moeten ze ook kiezen. Ja, want dan heb je dus over dilemma's die je hebt die te maken hebben met, zeg maar, het zijn van zwaardmacht. Er zijn natuurlijk ook nog andere dilemma's die meer algemeen zijn, maar wel meer optreden binnen het militaire domein. En dat zijn dilemma's over de positie in een groep. Peer pressure, group pressure. Ga je meehuilen, ga je meedoen? Dat is niet uniek voor het militaire domein, maar omdat het natuurlijk een hele sterke cohesie is, een sterke groepsbinding, ligt het daar natuurlijk, de kans dat dat optreedt, is natuurlijk dan relatief hoger dan in andere gemeenschappen. Wat zijn wat u betreft de key noties die horen in een profielschets voor een toekomstig vacature, we bedenken hem, een vacature aanmoezenier? Nou, ik heb al een beetje geschetst. Het zijn nogal wat competenties. Ja, het is een duizendpoot, een chameleon. Maar het is wel belangrijk dat je toch op een of andere manier wel die breedte afdekt. Kijk, op het moment dat je zeg maar alleen maar theoretisch heel goed zou zijn, ja, dan krijg je die connect niet met de mensen waarvoor je er eigenlijk moet zijn. Krijg je die connect wel, dan kan je trouwens ook in doorslaan, want dan word je één van de mannen en vrouwen. En voor je het weet, dan ja, weet je, dan kan je dus niet meer die positie terugnemen. Dus je zult je echt in die breedte moeten aanbieden, om het maar zo te zeggen. En als je dat bij jezelf constateert dat er niet is, of degene die jou moet selecteren, dan is dat dus het punt waar je dan even moet laten zien of moet zorgen dat je dat bijpuimt voordat je toetreedt, om het maar zo te zeggen. Nog één vraagje. Wat is wat u betreft het kortst mogelijk antwoord op de vraag naar het historische belang van J.C.J. van Spijk? Nou, dilemma's. Ethische dilemma's. Uitermate interessant. Ja, dat is de kortste antwoord. Grappig. Dank je wel. Als je nadenkt over je werk, waar zit dan voor jou het hart en de ziel van je werk? De oprechte aandacht voor mensen en voor hun verhaal. Ja, en vanuit mijn katholieke geloof. En dat is wel een heel belangrijk vertrekpunt, zeg maar. Maar mijn hart en ziel liggen bij de mensen. Gewoon bij de mensen. Ja, wat is gewoon, hè? Maar ja, het begint bij de vraag, hoe is het met je? En van daaruit ontspint zich een gesprek, of niet. En ja, dat stukje oprechte aandacht. En goed kijken en goed luisteren. En het is ook een wederzijdse relatie. Het gaat twee kanten op, heb ik altijd wel het idee. Omdat wij dichter bij de militair staan en mogen staan en eigenlijk ook moeten staan, breng je noodgedwongen ook iets van jezelf mee. En dat maakt het werk ook zo mooi. Ook heel lastig, want doordat je ook wel eens iets van je eigen persoonlijke verhaal laat meeklinken of van je eigen persoon laat horen. Ja, je bent dus ook heel erg afhankelijk van je eigen charisma
Van je eigen, wat je meebrengt. Je stelt je altijd iets kwetsbaarder op dan bijvoorbeeld een dokter. Kijk, een dokter die krijgt zijn patiënten, om het maar zo te zeggen, wel. Mensen bellen omdat ze een zere teen hebben. Maar de geestelijke verzorger die moet nog binnenkomen, om het maar zo te zeggen. Dus je doet altijd een beroep op de gastvrijheid van wie dan ook, wie je maar tegenkomt. En het wisselt ook. Hè. Er zijn verschillende settings. Ik werk nu op een heel operationele vliegbasis. De vliegbasis in Geelse-Rijen. Ik woon ook in Tilburg. Dus ik kan lekker op de fiets naar mijn werk. En enerzijds komen mensen naar me toe of bellen ze me op. Van, hey, Almuzinier, heeft u nog tijd, ruimte? Dan zeg ik, je mag gewoon Thomas zeggen. Maar tuurlijk, ik maak tijd en ruimte. En kom maar langs wanneer jij je wil. Maak een afspraak. Dan doen ze eigenlijk een soort beroep op mijn gastvrijheid. Maar ik even zo andersom, dat ik op het squadron langskom en dat ik bij de koffieautomaat ga staan. En de ene keer gaat dat vanzelf en de andere keer dan is het net iets ongemakkelijker. Ja, je weet nooit in wat voor sfeer je terechtkomt. Misschien is er net wel een brand uitgebroken, soms letterlijk. En dan moet er geblust worden door de heli's. Ja, dan komt het misschien net iets minder gelegen dat je langskomt voor een praatje pot. Maar zo is het, ja, daar beweeg ik mij in. En dat is heel bijzonder. Ja. Wist je dat van tevoren, toen je aan die klus, voordat je aan de klus begon? Dat het zou zijn? Ik had het gehoopt, ja. Ja. En ik weet nog, ik zat in 6 VWO en ik was me aan het oriënteren op wat wil ik nou gaan studeren. Toen nog mijn vriendin, nu inmiddels mijn vrouw, we zijn al best wel lang samen. Zij zei toen van, nou, ik heb wel interesse in theologie. Ik zei, nou ja, goed, ik ben een lief vriendje, ik ga natuurlijk mee. En die studie leek me hartstikke leuk. We zijn in eerste instantie aan de Protestantse Universiteit geweest. En op die universiteit, op de Protestantse Universiteit, heb ik toen een filmpje gezien van dominees bij de krijgsmacht. Ja, en dat vond ik geweldig. Dat leek me hartstikke leuk. En toen dacht ik in eerste instantie nog, wat maakt het eigenlijk uit, protestant of katholiek? Nou, uiteindelijk heb ik toch gekozen voor het voor mij vertrouwde katholieke. En ben ik katholieke theologie gaan studeren. Hier aan de Universiteit van Tilburg. En altijd met als doel om aalmoezenier te worden. Was dan de studie een omweg? Of heb je veel van de studie geleerd? Ja, ik heb wel veel van de studie geleerd. Theologie is een studie die de diepte ingaat. Meer dan welke andere studie dan ook, denk ik. Het is natuurlijk een hele filosofische studie. Ja, ik denk dat theologie bij uitstek is van, nou, ga jij maar een werkstuk schrijven over een onderwerp wat je zelf kiest, binnen bepaalde domeinen, binnen bepaalde kaders. En zoek het maar uit. Letterlijk. En soms dan voelde je in het bos gestuurd. Dacht je, waar moet ik in godsnaam mee beginnen? Waar moet ik het over hebben? Maar andere keren dan kon je helemaal je eigen creatieve ei kwijt. En dan mocht je iets helemaal uit gaan pluizen. En nou zeg ik, nou is het echt niet zo dat op andere faculteiten of bij andere studies dat niet het geval is. Maar dat is theologie bij uitstek. Heb je ook dingen afgeleerd in de praktijk? Die je in de studie aangeleerd had? Ja, dat het altijd over God moet gaan of zo. Of dat het altijd dat het over Gods beelden gaat. En dan in letterlijke zin. Ik denk dat het er op een bepaalde manier altijd over gaat. Het gaat eigenlijk altijd over levensbeschouwing en hoe je het leven ziet. En de eerste 2 jaar had ik de indruk van, wat ben ik aan het doen? De gesprekken gaan nooit over God. En op een gegeven moment kwam ik erachter dat dat eigenlijk helemaal niet zo is. En dat is, dat was wel een fijne ervaring. Dus, en dan helpt het ook wel dat, het is een beetje een gevleugelde uitspraak. Ik weet eigenlijk niet waar die precies vandaan komt. Maar ik weet wel van wie die is. Paus Franciscus die op een gegeven moment zegt, verkondig het evangelie, desnoods met woorden. Nou ja, dat is het een beetje, zo zie ik het eigenlijk. Doe het maar. Voeg de daad bij het woord. En begin eigenlijk bij de daad. En dan kom je uiteindelijk ook alweer bij het woord en andersom. Hoe zie jij jouw rol voor de soldaten waar je mee optreedt? Ik ben echt een verbindende pastor. Ik durf mezelf ook gewoon pastor te noemen. ook aalmoezenier natuurlijk, want dat is een bekende term. Maar ik vind het mooi om bij te dragen aan het verbinden van mensen. Om mensen met elkaar in contact te brengen. Om mensen... en wat ik net ook natuurlijk aan het begin zei, het stukje aandacht voor de mens. De krijgsmacht is op het functionele gericht. Jij bent er om een opdracht uit te voeren. En die opdracht slaagt of niet. En ik ben juist bij uitstek dan iemand die
op de persoon meer gaat zitten. En die de voornaam roept van de persoon in plaats van de achternaam. Hè? Op onze tenue staat de camera, staat Kuipers. Of staat, nou ja, goed, bij mij staat Kuipers, omdat ik Kuipers ben. Ja, dat is wel handig. Maar op iemand anders tenue staat natuurlijk een andere naam, staat zijn naam. En ik heb het dan niet over, weet ik veel, zijn achter, maar ik heb het over hey, Piet of Jan of ja, wie dan ook. Maar je bent er dus vooral voor de mensen achter de soldaat. Wat overal weer raar is, dat je in zo'n apparaat waar het om professionals gaat met een geweldsfunctie, dat jij er bent voor het geweten en voor de ziel. Is dat... Ja, ik ben er niet uitsluitend voor. Ik denk dat er veel meer mensen... Ik denk dat ieder mens heeft natuurlijk een geweten... ieder mens heeft een ziel, ieder mens mag zijn verantwoordelijkheid nemen en kan zijn verantwoordelijkheid nemen. Maar door mijn functie en door mijn positie binnen de krijgsmacht, ik word gevraagd door de krijgsmacht om vanuit de kerk mijn werk te doen. Dat is fundamenteel belangrijk voor mijn functie. Vanuit die positie mag ik mensen bijstaan, dienen. En... ja, dat voelen mensen. Hè? Natuurlijk moet je het ze ook uitleggen en duidelijk maken wie jij bent. En vooral ook wat je bent. Misschien zelfs eerst wat je bent en dan komt vanzelf wie je bent, komt wel. Zodat mensen weten, ik moet naar de aalmoezenier als ik het in alle vrijheid en veiligheid over mezelf wil hebben. En over wat ik als mens doormaak hier binnen deze krijgsmacht. Maar ook binnen, überhaupt in mijn leven. Ja. Hoe belangrijk is het dat theologisch geschoolde mensen bij Defensie werken? Ik denk superbelangrijk, ja. Militairen zijn over het algemeen heel praktisch opgeleid. Moeten van veel dingen een klein beetje weten. En theologen weten van een klein beetje heel veel. Ja, dat klinkt een beetje stom, maar die zitten fundamenteel anders in die wedstrijd. Theologen, humanisten, dominees hebben allemaal een andere soort opleiding op een bepaalde manier. Maar de kern is hetzelfde, dat ze heel goed zijn in goede vragen stellen, in goed luisteren, in spiegelen, in putten uit hun eigen levensbeschouwelijke traditie. En niet om iemand te bekeren natuurlijk, nee. Want zodra iemand, als ik jou nu ga proberen te bekeren, dan is het gesprek denk ik heel gauw voorbij en dan word ik uit het gebouw geschopt. Maar... Om vanuit mijn verworteling het gesprek aan te kunnen gaan. En dat iemand denkt, goh jeetje, die heeft er wel over nagedacht of zo. Ik moet er ook eens over nadenken. Of hoe sta ik eigenlijk in het leven? Wat vind ik eigenlijk van hoe ik nu in het leven sta? Maakt dit mij op de lange termijn gelukkig? Helpt het wat dat mensen merken dat je verworteld bent in een traditie die ook voor jou zeggingskracht heeft? Ja, want het roept altijd iets op. Ja. Er zullen mensen zijn die er helemaal niks mee denken te hebben, zeg ik bewust denken. Want ik denk dat iedereen er wat mee heeft. Maar als mensen je beter leren kennen en als ze weten dat je oprecht geïnteresseerd bent in de ander, dan en dat ze ruimte in mogen nemen bij jou... Ja, dan zijn over het algemeen de meeste mensen wel geneigd ook om dat te doen. En om dat gesprek ook aan te gaan. En, ja. En het hoeft dus ook helemaal niet over vervelende dingen te gaan. Nee. Ik vind het juist de laatste tijd heerlijk. Aan het begin ging het inderdaad over mijn relatie is uit. En dat zijn ook hele waardevolle gesprekken. Of ik ben ernstig ziek. Of hè, maar ik vind het ook heerlijk als iemand gewoon een bakkie koffie wil doen. Met de aalmoezenier. Een soort kampvuurgesprek, alleen dan ja, met z'n tweeën en in vertrouwen. En, ja. En in een hele professionele organisatie met een heel specifiek doel, waar heel veel gevraagd wordt van de soldaten. Dus dat komt er wel bij kijken nog. Ja. Dat maakt het waarschijnlijk extra spannend, kan ik me voorstellen. Of extra... In het begin wel. Maar eigenlijk is het niet zo... Wat wel spannend is... is als mensen... Kijk, je krijgt natuurlijk een eenheid toegewezen. Of je bent de geestelijk verzorger van die squadrons of die compagnies of die boot. Of dat mag ik niet zeggen, dat schip bedoel ik. Oeh, de vice-admiraal zat hier. Dat schip moet ik zeggen natuurlijk.
En daar moet je het dan maar mee doen, tussen aanhalingstekens. En je bent natuurlijk van goede wil. En jij straalt uit dat je het goed voor hebt met de mensen. En dat ze veilig zijn bij jou. Maar je bent ook altijd overgeleverd aan de sfeer onderling bij die mensen. Als er een enorm stigma heerst op het überhaupt hebben over je gevoelens. Of er is een angstcultuur. Dan wordt het wel spannender. En er zijn dus ook wel plekken waar je minder welkom bent, omdat je iets, je doorbreekt automatisch iets met je, alleen al je aanwezigheid. En dat kan voor sommige mensen bedreigend zijn. Ja, en dan wordt het wel moeilijker. Ook omdat je werkt altijd met je persoon. Dus op het moment dat je als geestelijk verzorger bijvoorbeeld, ik weet nog dat ik net nieuw was op de vliegbasis Schilderij. Ja, aan het begin heb je het niet zo druk, want je moet groeien in je relaties. Je krijgt niet casuïstieken in je schoot geworpen. Althans, dat kan, maar meestal gebeurt dat niet. Je moet het dus zelf een soort van waarmaken en je zet je eigen persoon in. Maar op het moment dat je dan het gevoel hebt dat dat niet gewaardeerd wordt, dan heb je het ook wel meteen moeilijk, want je wordt persoonlijk afgewezen voor je gevoel. En dan moet je sterk zijn of even met je collega's even uithuilen van goh, het is toch zo'n moeilijke club of zo'n moeilijke groep of zo'n moeilijke commandant of zo'n moeilijke persoon of ja. Je bent als aanmoezenier een van de mannen en hè, dus je doet alles met ze mee, het trainen en het oefenen behalve het vechten. Dus je kent hun leven, je bent een luisterend oor, dus je leert ze goed kennen. Heb je het idee dat jij als aanmoezenier ook een rol kan vervullen in dat ze beter, ik noem het woord maar zo, betere militairen worden? Dus, dus dat ze in hun professie als soldaat kunnen groeien en dat je een bijdrage levert aan de saamhorigheid van een eenheid. Ja, in de vraag zit ook één van de mannen. Ik zie mezelf niet als één van de mannen. Ik zie mezelf echt wel als met één been binnen de organisatie en één been buiten. Op het moment dat ik ga veinzen dat ik er net zo van ben als dat zij ervan zijn, of dat ik van hen ben of zo. Nee, dat trappen zij ook niet waarschijnlijk. Nou ja, dat trappen ze niet in. Dat willen zij niet en dat wil je zelf eigenlijk ook niet, want dan schiet je doel voorbij. Maar goed, dat was je vraag eigenlijk ook niet. Je vraag was uiteindelijk natuurlijk van draag je iets bij aan hun functionaliteit als militair? Niet primair, dat is niet mijn doel. Ook niet mijn doel. Mijn doel is om mijn medemens ten dienste te staan. Op basis van het evangelie, op basis van mijn eigen achtergrond. En als dat bijdraagt aan het feit dat zij beter gaan functioneren als soldaat of als militair. Ja, dat is leuk voor defensie. En dat, natuurlijk, dat is ook wel leuk om dan terug te krijgen van zo'n commandant. Wat fijn, ik heb nou een nog beter functionerende persoon. Maar als uit het gesprek blijkt dat iemand niet op zijn plek zit, of als blijkt dat iemand op dit moment niet volledig tot wasdom kan komen en niet zijn talenten kan inzetten, ja, dan ben ik als christ, als pastoor, verplicht om daarover het gesprek ook aan te gaan. Om te zeggen, goh, past dit werk wel bij je? Werk jou gelukkig? Past dit bij jouw levensbeschouwing? Zie jij het leven zo dat je dit werk moet doen? Dus mijn doel is wel de passie, maar niet niet om betere militairen te maken. Wat doet een studentassistent? Dat is een goede vraag. Tenminste, wat ik deed als studentassistent is, ik assisteerde met allerlei hand- en spanzaken. Dat ging echt van helpen met vertalingen tot het voorbereiden van toespraken. Maar ook het nalopen van een PowerPoint-presentatie. Eigenlijk wat er nodig was voor de professor. Ja. Was er een verband tussen wat je wilde met je studie en de keuze om studentassistent te worden bij deze leerstoel? Dat kwam toevallig zo goed uit, maar het was niet mijn intentie per se. Ik wilde gewoon een studentassistentschap en toevallig kwam die bij professor Van Iersel vrij. Ja. Dat gebeurde ook een beetje via, zo van in de wandelgangen. Hey, is dat niet iets voor jou? Ja, leek me leuk. En toen bleek hij ook nog heel intensief bezig te zijn met ethiek.
En dus moraaltheologie ook. Maar ook met defensie. Iets waar ik eigenlijk al heel snel een warm hart voor had. Dus die twee dingen kwamen eigenlijk heel mooi samen. Omdat het aansloot toch bij belangstellingen die je had? Ja, dus ik wil graag geestelijk verzorger worden, dus almoesnier, bij defensie. Ja. En samen met hem ben ik op heel veel plekken geweest, bij Defensie ook. Kijk je in de keuken dus in wezen? Ja, eigenlijk wel. Op een hele voorzichtige, redelijk afstandelijke, toch informatieve manier. Nou ja, precies, je rol als studentenassistent geeft je allerlei mogelijkheden natuurlijk. Ja, inderdaad, in de keuken te kijken, ja. En achter het scherm mee te kijken. Zonder dat je daar nog verantwoordelijkheden in draagt of iets moet bewijzen. Hoe heb je die leerstoel leren kennen? Dus waar gaat die volgens jou over? Waar gaat de leerstoel van professor Van Eersel over? Ik heb met hem heel veel gedaan rond oorlogsethiek. Dus eigenlijk alles wat te maken heeft met vrede, veiligheid, maar ook met oorlogssituaties en de grote vraagstukken die daarbij naar boven zouden kunnen komen. Hij gaf, toen ik daar met hem samenwerkte, ook een heleboel lezingen en schreef een hoop artikelen over dat soort grote vraagstukken tussen oorlog en vrede. Heb je ook college bij hem gevolgd in die periode? Grappig genoeg niet. Ik heb dus nooit bij hem college gevolgd. Dus ik heb wel college gevolgd als studentassistent in de voorbereidingen en door de PowerPoint-presentaties, maar nooit bij hem als student in de zaal gezeten. Dus je weet niet hoe hij als docent is? Of heb je dan via de zijde dus, weer het bezicht op? Ja, misschien is dat natuurlijk ook een ander oordeel dat je velt, omdat je daar niet als student zit. Dus het is een andere informatieverwerking, maar ik heb hem wel zien lesgeven, ja. Heeft het je gevormd, die jaren als studentassistent? Absoluut. Ja, het was heel leerzaam. Wat zijn zo'n dingen die dan opvallen en die erbij blijven? Ik denk, een van de dingen was dat ik veel bezig was met vertaalwerk. Dat heeft een voorliefde voor mij. De Engelse taal is mij erg dierbaar. Dus ik kreeg daar een beter gevoel voor echt praktische zaken als het letten op vertalingen. Hoe maak je nou precies een concrete PowerPoint-presentatie voor een bepaalde doelgroep? Maar ook bijvoorbeeld de samenwerking met verschillende groepen mensen. Want hij werkte zowel samen met studenten als internationaal met collega's. Voor artikelen of projecten. Maar ook gaf hij lezingen en dergelijke bij Defensie aan defensiepersoneel. En dat ging echt van hoge officieren tot gewoon de matroos die voor een bijscholing kwam. Dus ik heb heel erg mooi op een goede manier gezien hoe je nuances aanbrengt in je verhaal en tot een punt komt wat je wil overdragen. Dus wat is het doel van het verhaal wat je wil overbrengen aan mensen? En wat heb je er ook van geleerd inhoudelijk? Heb je ook inhoudelijk geproefd dus inderdaad aan dat volgens mij dat toch ook wel dynamische veld van oorlogs- en vredesproblematieken binnen de context van de krijgsmacht ook nog eens. Exact. Het is natuurlijk iets anders, denk ik, dat je door vertalingen heen gaat en wat snel aan het voorbereiden bent. Dus niet altijd je helemaal verdiept in de materie. Maar tussendoor, ja, ik heb zoveel teksten voorbij zien komen en zoveel presentaties ook gehoord. Dat je ineens duidelijk wordt wat het belang is van het belichten van een vraagstuk van verschillende kanten. Van culturele achtergrond, als je theologie erin verwerkt bijvoorbeeld, dus vanuit een gelovige achtergrond. En wat dat doet met mensen en hoe dat ze beweegt. Je krijgt ook namelijk prachtig te zien hoe ethiek zich ontwikkelt, hoe dat mensen vormt, hoe het mij kan vormen als mens. Hebben die jaren als studentenassistent jou ook nog op een ander spoor gezet? Bijvoorbeeld in je theologische denken of met wat je met je studie wil? Ik denk eerder bekrachtigd in wat ik wil dan op een ander spoor gezet. Ik dacht altijd in de richting van ethiek te willen. En ik dacht altijd een plek te kunnen vinden binnen de krijgsmacht, binnen Defensie. En door met hem mee te lopen, is dat eigenlijk alleen maar sterker geworden, die aanwezigheid. Ook omdat hij mij altijd bemoedigde door te gaan in wat ik deed. Hij was altijd als professor, als begeleider,
super motiverend, enthousiast en zelf heel bevlogen in zijn vak. Dus ook heel aanstekelijk. Zijn er één of twee vraagstukken waar je wel eens over zou willen schrijven? Oef. Ja, ik denk een concept als oorlog vanuit een land waar vrede is. Dus in die mindset, hoe kijken we daarnaar? Wat zijn de overwegingen? En ik denk, ja, misschien wil ik me nog wel eens een keer opnieuw verdiepen in de breedte van oorlogsethiek. Omdat dat natuurlijk een heel tegenstrijdig woord lijkt. Nou ja, oorlog en ethiek, dat lijkt wel heel erg wrang op elkaar te staan. Maar daar zou ik zeker nog wel eens over willen schrijven, ja. En of ik daar nou een concreet vraagstuk bij weet, zo snel even niet. Maar het heeft je wel gegrepen in die zin. Dus de thematiek is fascinerend en interessant. Ja, omdat het ook zo'n grappige groep is. Hè, van, dat kennen wij natuurlijk in Nederland niet zo goed. Omdat wij hebben, tenminste mijn generatie, heeft nooit oorlog van dichtbij gekend in eigen land. Alleen maar een ver van onze bedshow. En deze jonge mannen en vrouwen, of nou ja, soms jong van ziel, die gaan op uitzending. Daarin zijn ze in functie. Daar zitten ze in het gareel, in uniform. Is een hele duidelijke boodschap wat ze moeten doen, wat ze daar zijn. En die komen dan terug in de burgermaatschappij. Hier wordt weer van ze gevraagd dat ze uit die mindset stappen en hier weer normaal functioneren. Ik heb dat altijd een fascinerend samenspel gevonden. Ook in wat dat met de mens doet. Niet alleen de rust terugvinden in jezelf, maar ook echt de zielenrust terugvinden om weer te kunnen landen waar je bent. En op een veilige manier de vraagstukken die in jou opkomen als mens op dat moment. Wat heb ik daar gedaan? Waarvoor heb ik dat gedaan? Deed ik goed of kwaad? Vind ik heel bijzonder om over na te mogen denken. En met iemand over na te mogen denken. Is dat ook een van de lijnen die je als studentassistent ook ontdekt hebt? Ja, ik denk het wel. Het was niet altijd dat professor Van Iersel zo meteen voor een groep stond te zeggen, nou, wat is oorlog? maar het is zeker wel ook in het spreken met mensen en de mensen waar ik mee in aanraking ben gekomen door het werk dat ik deed. En ook de artikelen die ik heb mogen lezen. Is dat iets meer in beeld gekomen, zeker. Hoe zou je hem typeren als wetenschapper, Fred Van Iersel? Bevlogen. Hij is bijzonder intelligent. Hij is grappig. Maar ook heel, heel relax. In de zin dat hij heel erg open stond voor mij als studentassistent die echt begon op nul. Ik wist er echt net aan niks vanaf. En had altijd extreem veel geduld, omdat ik denk dat hij echt een passie had voor zijn vak. En dat dus ook graag wilde overbrengen. En soms resulteerde dat in wat lange PowerPoint-presentaties bijvoorbeeld. Of dat je dacht, oké, dit is misschien wat heftig voor de groep waar we naartoe schrijven. Maar die samenwerking zorgde ervoor dat hij ook de wetenschappelijke kant op een leuke manier neerzette. In plaats van alleen maar een starre wereld waarin iedereen maar aan regeltjes moest houden. En god ja, wij konden samen ook wel eens verzuchten dat je een artikel moest schrijven. Volgens weer een nieuwe format in plaats van wat wij gewend waren. Maar hij was daar zelf redelijk relax in. Ik heb altijd het idee gehad dat hij dat was. Wellicht was dat helemaal niet zo. Maar hij was ook altijd heel. Hij stond altijd ergens vol zelfvertrouwen. Dus dat gaf me ook altijd wel een goed voorbeeld. Waar bel jij nu vandaan? Vanuit de Hoosteren, Limburg. Midden-Limburg. Ja, dus dankzij Zoom en scheelt het een hoop reistijd. Zeker, ja, dat is waar. Ja. Altijd handig, technologie. Ja. Wat studeerde je?
Ik studeerde, op dit moment studeer ik aan de Universiteit van Leiden, de Master International Relations, met een specialisatie in Global Conflict in the Modern Era. En hiervoor heb ik aan de Universiteit van Tilburg Global Management of Social Issues gestudeerd. En dan kwam je ineens bij dat honors program terecht. Ja, klopt. In het eind eerste jaar ontdekte ik het honors programma. En ik zag dat er een focus lag op leiderschap en maatschappelijk relevante vraagstukken. En dat vind ik hartstikke interessant. Dus ik dacht, daar wil ik graag aan deelnemen. En er was ook de kans om onderzoek te doen naar vraagstukken over oorlog en vrede, wat mij erg interesseert. Het is gewoon mooi dat je met mensen in contact kunt komen met verschillende disciplines en verschillende achtergronden en op die manier een mooie bijdrage kunt leveren aan de maatschappij. Ja. Maar is dat dan een kwestie van ik stuur een mailtje en ik zit bij dat honors program of is het toch allemaal niet zo simpel? Nou, het is iets ingewikkelder. Je moet een motivatiebrief doorsturen. Je komt naar een open dag om te kijken wat houdt het precies in. Is dit echt waar je interesses liggen? En vervolgens heb je een gesprek om te kijken of jij echt past bij het programma. En in mijn geval ging dat heel goed. Ik was enorm blij dat ze mij hadden gekozen. Wat heb je er geleerd? Nou, heel veel. Maar ik denk de belangrijkste lessen zijn dat... dat als je op zoek gaat naar kansen, je die vaak ook zult vinden. En dat als je je focust op onderwerpen en activiteiten waar je energie uithaalt en je slim werkt en je samenwerkt, dat je dan veel kunt bereiken voor jezelf en voor anderen. Ik denk En dan kreeg je daar les van een theoloog. Is dat dan niet, was dat niet een, zeg maar wennen minstens aan het taalgebruik van een theoloog? Ja, voor mijzelf was het wel nieuw, want ik heb geen religieuze achtergrond. Maar ik moet zeggen, voor mij ging er een hele wereld open. Want je ziet opeens het belang van religieuze organisaties. Wat voor rol die spelen in oorlogssituaties en situaties van vrede. Dus het was nieuw, maar het opent je ogen. En het kwam ook, we kregen hele interessante discussies, omdat je mensen hebt van verschillende achtergronden en met verschillende disciplines. Wat heb je er in ieder geval van geleerd voor jezelf? Van professor Van Iersel en de theorie. Ja, zeker. Ja, ik heb heel veel lessen. Ik ben eigenlijk enorm gemotiveerd om kansen te zoeken, om hulp te vragen en proactief te zijn. En professor Van Iersel heeft ons ook geleerd dat met een proactieve houding en een gedrevenheid kun je veel waarmaken. En specifiek heeft hij ons ook geleerd dat het belang van religieuze organisaties belangrijk is in oorlogssituaties, in het opbouwen van vrede, maar ook in het verzachten van menselijk leed. En ik denk hadden een onderzoeksteam onder supervisie van professor Van Iersel. En ik denk dat wij alle hebben geleerd dat als je een ambitieuze groep mensen hebt en een uitstekende supervisor, dat je dan enorm veel kunt waarmaken. Ben je blij dat je het gedaan hebt en dat het je geholpen heeft om een betere academicus te worden, academica? Ja, 100%. Ja, ik denk dat het heel veel geholpen heeft. Je leert actief in discussies te participeren. Om ook in je vrije tijd veel in te lezen, goed voor te bereiden. En dat je aan mensen kunt vragen als je meer wilt leren. En dat die mensen je ook kunnen begeleiden en daar open voor staan. En ik denk dat dat heel belangrijk is als je verder wil komen en wilt leren. Ja. Je hebt al een paar dingen gezegd, maar hoe zou je Fred Van Iersel als docent typeren? Als docent typeren? Nou, ik zou zeggen dat hij is... een heel, heel warm persoon, waarbij je je veilig voelt om je mening te uiten, maar ook om vragen te stellen. En hij kan echt de essentie uit dingen halen. Dus dat is voor mij heel inspirerend en fascinerend ook. En ik denk dat hij dat heel goed over kan brengen. En ook echt goed kan nuanceren en daardoor iedereen kan betrekken bij discussies. Ja. Wat studeer je op dit moment? Op dit moment studeer ik Global Markets and Local Creativities aan de Universiteit Glasgow en de Universiteit Göttingen in Duitsland.
En je studeerde eerst in Tilburg? Ja, ik heb mijn bachelor in Tilburg gedaan. Mijn bachelor bestuurskunde. En vanwaar jouw studiekeuze? Door het vak maatschappijleer op school. Dat vond ik super interessant. En omdat ik bij de medezeggenschapsraad zat. En nou ja, dat kwam samen uit in bestuurskunde in Tilburg. Heb je daar veel geleerd? Heel veel. Ja. Ja, misschien niet altijd evenveel als dat ik had gedacht van het programma zelf, maar de omgeving in Tilburg is heel erg, ja, moedigt je heel erg aan om te leren en wat buiten je studie te doen, naast je studie te doen. En dat was heel fijn. En een van die dingen naast je studie is dan dat honors, Outreaching Honors Program. Ja. Ja. Was dat appeltje eitje om daarbij te komen? Nee. het was een best wel lang selectieproces. Dus je begint met het inleveren van alle documenten die ze nodig hebben. Het schrijven van een motivatiebrief. Dan waren er interviews om te kijken van, goh, pas je bij de groep die we zoeken? Ben je het soort student dat we zoeken? En daarna kreeg je een uitnodiging voor een weekend. Dat was deels teambuilding en deels ja, wat mensen leren kennen en uitzoeken of het iets was dat bij je paste. En na dat weekend kreeg je dan te horen van, ja, je zit erbij. Of je zit er niet bij. Ja, jij zat er dan bij. Ik zat erbij. Ja, wat was jouw motivatie om deel te gaan uitnemen van of deel te gaan uitmaken van dat programma? Mijn studie was heel leuk, maar ik wilde wat meer. Dus ik wilde wat meer buiten de kaders van, oké, we zijn nu academische papers aan het schrijven over de gemeenteraad en al dat soort dingen. Ik wilde graag zien hoe dat praktisch werd gebruikt. Dus nou ja, daarvoor was het honorsprogramma natuurlijk fantastisch. En tegelijkertijd was ik ook meer op zoek naar dat interdisciplinaire. Ik ben natuurlijk, als je een baan zoekt, ben je ook niet alleen maar met studenten van bestuurskunde bezig. Dus juist dat samenbrengen van perspectieven was voor mij erg interessant. En toen kwam je in een Outreachings Honor Program terecht en dan kreeg je college van een theoloog. Ja. Ja, was dat wennen aan zijn taalgebruik en zijn vanzelfsprekendheden? Het taalgebruik niet zozeer. Het was meer het perspectief dat hij gebruikte op bepaalde dingen. In plaats van zeggen, we hadden een aantal colleges over internationaal recht en dan theologie en de christelijke perspectief daarop. En oké, recht snap ik. Maar dan het perspectief en de ethische vragen die daarachter zaten, dat was heel erg nieuw voor mij. Dat was iets wat ik eigenlijk niet had verwacht in eerste instantie. Heb je er veel van geleerd? Ja. Ja, ik heb er heel veel van geleerd. En heeft het je ook gevormd in je kritische denkhouding? Ja. Ja, het is veel meer vragen geweest van waarom. En uitzoeken welke normen en waarden mensen hebben en wat er zit achter het handelen van mensen en wat zij belangrijk vinden. En dat is, nou ja, aangezien we toch wel leven in een menselijke samenleving, lijkt me dat toch wel een van de belangrijkste dingen die je kan begrijpen of die je kan weten, die je mee kan nemen. Heb je er ook profijt van, nu je dus op twee andere faculteiten en universiteiten zelfs verder aan het studeren bent? Ja. Het vragen waarom en het zoeken naar de waarom achter bepaalde fenomenen en bepaalde dingen. Ja, dat speelt toch wel een hele grote rol. Ik zit nu ook weer met een hele interdisciplinaire groep. Allemaal andere bachelors. En dat heeft me heel veel gebracht. Wat is het meest interessante wat je geleerd hebt? Ik denk het meest interessante was hoe die ethiek en die theologie toch veel meer in het dagelijks leven zit dan je doorhebt. Zeker als, nou ja, ik was 18 toen ik begon met het honorsprogramma. Je ziet het niet. Je ziet je eigen samenleving eigenlijk niet volledig. En ik heb het idee dat ik dat nog steeds niet doe. Maar door dat extra perspectief en te vragen van waarom en te snappen wat theologie, wat ethiek, wat filosofie allemaal toevoegt in je dagelijks leven en hoe dat je dagelijks leven vormt, dat realiseer je niet. Als je er niet over nadenkt, als je er niet naar kijkt. Ja. Nou ja, nog eentje mag je er noemen. Oeh, nog één. En ik denk dat het is dat je veel meer kan dan je zelf denkt, dan je zelf doorhebt.
Ja, ik weet niet in hoeverre dat bekend is geweest, maar we zijn ook naar Rome geweest voor een onderzoeksprogramma. En in het begin hadden we allemaal zoiets van, goh, we zijn bachelorstudenten, het is helemaal niet zo speciaal. Maar als je dan ervoor gaat en het toch probeert, dan is eigenlijk altijd iedereen bereid om te helpen en mee te werken. En het was een fantastisch programma. We hebben een fantastisch project uitgewerkt. En ja, dat besef van, goh, iedereen wil helpen, bijna iedereen kan helpen, dat is toch ook wel heel belangrijk. Hoe zou je Fred van Iersel als docent typeren? Heel erg gemotiveerd en heel erg gedetailleerd. We hadden in eerste instantie volgens mij 6 donderdagen afgesproken dat we college zouden hebben. 6 donderdagavonden. En dat liep wat uit. Met name ook omdat wij vragen stelden en het ook gewoon super interessant was. Volgens mij hebben we bijna 2 keer zo lang iedere donderdagavond met z'n allen gediscussieerd en uitleg gekregen over hoe beïnvloedt het nou dat internationale rechtaspect. Fred, het is ongelooflijk jammer dat je weggaat. Ik betreur het ten zeerste. Ik heb goed met je kunnen samenwerken met de commissie Middelkoop. Daar heb ik je beter leren kennen. Het ging over de plaats van de ongebonden geestelijke verzorgers in de zorg. Het was een spannende tijd, maar we zijn denk ik goed uitgekomen. Misschien hebben onze meningen soms elkaar niet helemaal synchroon gelopen. Maar ik heb altijd je inbreng ongelooflijk gewaardeerd. Omdat je vanuit een hele... integere wijze de problemen aangaat. Vanuit een goed katholiek perspectief, tegelijk ook rekening houden met mensen. En ik bewonder je zeer je intellectuele kracht. Als ik je stukken lees, dat is gewoon spannend. Spannende literatuur. Het goede argumenten waar je mensen echt mee verder kunt helpen. En ik ben ervan overtuigd dat je voor heel veel mensen ook een steun bent geweest in hun katholiek zijn, in hun manier van aanpakken van ethische problemen. Je hebt heel veel les gegeven, je hebt heel veel met mensen gesproken, gepubliceerd, georganiseerd, ook aan symposia. Zowel bij justitie natuurlijk als in de krijgsmacht. Ik hoop dat we nog lang van je wijsheid gebruik mogen maken. Misschien niet meer in de functie zoals je dat tot nu toe gedaan hebt, maar wel in ieder geval als een goede vriend van mij en raadgever in bepaalde opzichten. Maar ook in het wetenschappelijke terrein. Ik denk dat je nog lang niet uitgedacht en uitgewerkt bent. Dus ik wens je heel veel zegen voor de toekomst. Heel veel sterkte, kracht, vreugde in je leven. En ik hoop op een goede samenwerking in de toekomst. Alle goeds in je leven. Beste Fred, jij bent iemand die altijd met iedereen heel open het gesprek kan aangaan. En dat heb ik heel mooi gevonden om op diverse plekken te zien, waarbij de inhoud altijd belangrijker is dan alle andere belangen of dan andere mensen. En zo heb ik jou je werk zien doen en dat waardeer ik heel erg, omdat ik denk dat jij daarbij de idealen die je altijd gedreven hebben nooit hebt losgelaten. En dat vind ik ook heel erg mooi en prettig in onze samenwerking. Ik wens jou toe dat er nu ook een periode aankomt waarin jij in goede gezondheid en met veel plezier ook aandacht kan besteden aan misschien andere dingen. Marieke, familie, vrienden, wandelen, vrijwilligerswerk. Ik denk dat er van alles weer op stapel staat. En eigenlijk denk ik dat ook jouw werk daarbij blijft horen. En dat die betrokkenheid daarmee niet ophoudt. Maar dat zijn ook leuke dingen. En zo ervaar ik ook de begeleiding die jij biedt voor mijn proefschrift en de samenwerking met Hans Schilderman. En ik hoop ook dat het voor jou ook bij de leuke dingen hoort. En dat we dat nog even zullen voortzetten in een fijne samenwerking. Hartelijk dank voor nu voor alles en alle goeds gewenst. Dear Fred, it's a great honor to have a little speech for you on your retirement. Of course, the retirement in your special position here at the university. But I'm talking to you as president of the Apostolate Militaire International, an organization you're so much acquainted with for almost decades.
You have been supporting AMI already for a long period of time, and not only passively as a member of the Dutch delegation, but also very actively. I remember you even contributed to the Berlin Declaration. 3 years ago, I was asked by the army bishop at the time and the Minister of Defense and Catholic associations to nominate as the first Dutch president of AMI. And I thought about it, and then of course I did, but I did only because I could find a few vice presidents and a theological advisor, and that was you, Fred. And without the support of you and others, I would not have picked up this position already for 3 years. And you had been a great help. Already at the start, I remember, we went to Beekbergen, which is the center for the Association of the Defense Religious Association. And there we had a two-day sort of mini course given by you. And we did a deep dive in Catholic social teaching from millennia ago starting and then into the encyclics, also in the different streams you can find in the Catholic Church, but also with NGOs like Pax Christi, you were very well aware of. And all your expertise, all your knowledge, all your theoretical and academical knowledge was transferred to us in these 2 days. And then of course also your acquaintance with the Vatican and other organizations. So it really helped to kickstart, and I really want to thank you for that. Your role has been tremendous, and still is. At the moment, you chair the working group on the London Declaration we will promulgate in a few months, and you have always been a great hand. It's not only from a theological and theoretical point of view, but you make it also very practical. You do that in also for the defense side, but also for AMI. You're a part of the gang. You always are, welcomed in the group, and you position yourself there. You're very nice to work with, and I always, when I knock on your door, you're there and you're ready to assist. And with your retirement, I hope we can continue for other initiatives. There will be new horizons for sure. And your production of books has been, of course, tremendous, and I think you will continue doing so. Know that you have many friends in the international community. I'm talking also on behalf of the Dutch Army delegation, but also on the international delegations. So all the best, all luck, and Godspeed with your retirement, Fred. Beste Fred, gefeliciteerd met je ontzettend lange loopbaan natuurlijk. En met nu het afscheid nemen na zo'n enorm lange carrière. Onder andere natuurlijk bij de krijgsmacht. Ik heb jou leren kennen op de faculteit Theologie, daar waar we nu zitten. Maar eigenlijk heb ik jou veel beter leren kennen bij de krijgsmacht. En ik ben altijd onder de indruk geweest van hoe ontzettend veel jij weet. En hoeveel feitenkennis je hebt. Een voorbeeld. Ik begreep vaak niet toen ik als jonge almuzenier, ik ben nog steeds een vrij jonge almuzenier, toen ik begon bij de krijgsmacht, waar komt überhaupt onze DGV en onze RKGV vandaan? Wat zijn de wortels daarvan? En hoe zit dat in beleid verworteld? En jij kon daar altijd met allerlei achtergrondinformatie beeld en geluid bij schetsen. En dat heeft mij ontzettend geholpen om beter te begrijpen wat mijn positie als geestelijk verzorger is, als almuzenier. Wat het belang is van de almuzenier bij de krijgsmacht, en ook de manier waarop wij verworteld zijn binnen de krijgsmacht. Kortom, eigenlijk heb jij mij een heel groot aandeel gehad in mijn eigen verworteling in mijn mooie ambt. Dank je wel daarvoor. Wij zijn dorpsgenoten, Tilburg is geen dorp, maar het voelt een beetje als een dorp soms blijkbaar. Laatst was jij bij ons thuis op de koffie, hebben we ook een ontzettend leuk gesprek gehad. Onder andere ook over wat je nu allemaal van plan bent om te doen. En je leek wel 16, je hebt nog hartstikke veel dromen en passies en wensen. Ik vind dat gaaf. Mijn dochter die vroeg aan mij, wat wil je later worden papa? Dat had ze ook dus aan jou kunnen vragen.
wat wil jij later worden? En je had een enorm lang antwoord. Ik zal daar verder, ik weet niet wat daarvan bekend is en weet ik wat allemaal, maar ik wil je daar in ieder geval ontzettend veel succes en veel passie bij wensen. En nou ja, ik hoop dat, dat we nog veel bakken koffie gaan drinken, ondanks dat je nu nou ja, deze plek gaat verlaten. Maar nou ja, daar heb ik alle vertrouwen in. Fred, het allerbeste. Dankjewel. Lieve professor, van harte gefeliciteerd met het welverdiende emeritaat. Ik wil hier graag een moment pakken om u ook te bedanken voor de kans die u heeft genomen met deze jonge studentassistent en de hartelijke en fijne samenwerking waar ik altijd van heb mogen genieten met u. Heel veel succes met uw verdere ondernemingen en hopelijk tot snel. Gefeliciteerd, professor van Iersel. En ik wil u heel graag bedanken voor alle waardevolle lessen die u mij en ons team heeft meegegeven. En ja, bedankt dat wij deel mochten uitmaken van uw carrière en dat u ons zo goed heeft begeleid. Ja, bedankt. Professor, van harte gefeliciteerd en nogmaals heel erg bedankt voor de fantastische 2 jaar bij het Honors programma. Congratulations on your retirement, Fred. Thank you for mentoring us through a difficult time of COVID. Your guidance means even more to Johan and I because you believed in us and gave us a chance to write an article for your book. Your patience, understanding nature, and infinite knowledge are only some of the qualities that we admire in you and hope you continue to share with the world. Thank you for evolving our view on morality and ethics because your mentoring impacted our lives greatly. Fred, you initially served as our mentor for the Outreaching Honors Program, where we researched a topic within the theme of moral leadership in times of crisis. It was because of your network and connections that we were given the opportunity to meet and converse with interesting figures within society. However, our work together did not end there, and you gave us the opportunity to develop our research further. Under your academic publishing house, we were able to conduct research more akin to our interests in law. You gave us a chance to write on subjects we care about and gave us the freedom to explore, create, and communicate our ideas in a new way. Our final article on how law and morality in the Netherlands interacted with each other during the COVID-19 pandemic will never have come to fruition without your efforts. So once again, congratulations on your well-deserved retirement.